Van harte welkom, kijkers, en van harte welkom jullie hier bij de Nacht van de Leefomgeving 2023. Ja. Ja. Wat fijn dat jullie er allemaal zijn. Fijn ook dat er zoveel mensen, honderden mensen in de livestream zitten en in een zaal hiernaast. Het geeft aan dat het thema ontzettend leeft. De aanleiding is natuurlijk dat we de balans van de leefomgeving publiceren. Die is na deze sessie live te bewonderen. Dus alles wat we hier vertellen is nieuwe informatie. En die balans is denk ik heel belangrijk, omdat we zien dat op heel veel deelaspecten over transities in de maatschappij en in de leefomgeving zijn er heel veel discussies. En ja, waar zijn de feiten? Waar zijn we nu als het gaat om die ambities rondom 2030 bijvoorbeeld? Daar gaan we het vandaag over hebben met elkaar. En dat doen we met onderzoekers natuurlijk, maar ook met belanghebbenden, mensen die in het veld werkzaam zijn. Maar we hebben ook natuurlijk een feestelijke overhandiging aan de premier die straks zich bij ons zal voegen. We hebben ook een column en een afsluiting door een cabaretier. Dus een heel gevarieerd programma, ook bedoeld om vanuit verschillende perspectieven naar de leefomgeving te kijken. Jullie hebben ook een rol daarbij en vandaar dat we ook even met Mentimeter willen kijken voor wie we dit eigenlijk doen nu. Dus ik zou willen vragen aan de mensen thuis, maar ook de mensen hier, om even de telefoon erbij te pakken en de instructies achter mij te volgen. Je kunt de shortcut nemen via de QR-code, dan ben je direct bij de eerste vraag. En je kunt ook zeggen, ik neem de scenic route en dan ga je naar menti.com en dan heb je de code die je in kan vullen. En die code blijft zichtbaar boven in beeld. Ja, ik ben niet de kleinste, dus ik sta soms voor de QR-code. Als je de eerste vraag ziet, mag je hem direct beantwoorden. En ik wil benadrukken dat het anoniem is, dus dat de scores niet herleidbaar zijn naar degene die het heeft ingediend. De eerste vraag is een beetje om in te komen en ook voor ons om te zien wie er kijken en wie er hier aanwezig zijn. Ik zou graag alvast een eerste blik op de resultaten willen werpen om te zien hoe die verhoudingen zijn. We vragen eigenlijk wat is je achtergrond en dan zien we inderdaad Wetenschappelijk instituut en rijksambtenaar, dat zijn hele grote categorieën. En we zien dat er ook studenten zijn, jazeker, bedrijfsleven en heel veel anderen natuurlijk. Nou, misschien zijn er een paar mensen hier in de zaal, laten we er even drie noemen. Thuis kan er helaas niet op gereageerd worden, maar drie mensen die zeggen ik ben anders. Welke categorie vergeten we? Je mag het even roepen, ik herhaal het wel. Ja? Netbeheerder. Netbeheerder, welkom. Ja? Provincies. Provincies. Ja? En? Burgerinitiatief. Nou, heel goed. Dan zullen er vast nog meer categorieën zijn, maar dat geeft aan hoe breed de interesse is voor deze avond. En dat is ontzettend mooi. We gaan één stapje verder. Misschien ook een intiemere vraag voor sommigen. Namelijk als het gaat om protesteren voor of tegen de leefomgeving. In hoeverre heb je dat wel eens gedaan? Je kunt zeggen, mij niet gezien, nooit. Of misschien over een tijdje. Ik wil wel, maar het komt er niet van. Druk, druk, druk. Wel eens deelgenomen, een parttime baan of ik protesteer tegen alles. Dat kan ook. En dan is het goed om dat te weten. Het is anoniem, daarom wilden we het op deze manier weten. En het maakt niet uit of het voor of tegen is. En als je online een petitie hebt getekend, dan telt het niet. Want dat is niet protesteren. Het gaat echt om dat je achter je bureau vandaan komt bij deze vraag. En dan zien we dat een hele grote groep wel eens heeft deelgenomen. Kleine groep zegt mij niet gezien, zelfs nooit. Maar nou ja, het middenveld zit wel in het wel eens deelgenomen of misschien over een tijdje. En twee mensen die protesteren tegen alles. Nou ja, als je echt consequent was, had je deze vraag dan niet ingevuld. Maar dat is prima. En het lijkt ons wel een parttime baan. Dan gaan we snel door naar de derde en laatste vraag. En die komt van de premier. Die gaan we straks verder bespreken. Maar we willen vast inventariseren wat jullie antwoorden zijn. Het is een open vraag. Je kunt geen hele zinnen kwijt, maar wel een woord. En dat woord dat zien we graag hierachter op ons beeld verschijnen. De vraag is, welk leefomgevingsthema of welke thema's moeten prioriteit krijgen om daarin de grootste stappen te zetten in Nederland? En hoe groter het beeld, hoe groter het woord verschijnt in beeld, hoe vaker het genoemd wordt. Dus we gaan eens kijken wat dat hier oplevert. En het verspringt nog redelijk vaak, zien we. Maar op een gegeven moment komt dat een beetje tot rust en dan gaan we daar straks uitgebreid verder over spreken. Geen garanties dat we al die woorden vandaag gaan behandelen, maar ik denk dat de meest prominente, dat die zeker terug gaan komen in veel presentaties die we vandaag gaan zien en horen. Biodiversiteit en klimaat, stikstof zie ik terugkomen, bodem en wonen, energie,
Ja, dat zijn ook misschien de usual suspects. Ik zie ook eiwit ineens, heel klein. Dus dat vind ik dan wel weer verrassend. Zien andere mensen nog hele verrassende dingen? Niet roepen wat je zelf hebt opgeschreven. Dan herhaal ik het wel. Ziet iemand nog iets verrassends? Marco, PBL-directeur, wat verrast jou? Klimaat met twee T's. Klimaat met twee T's, ja? Ja. Een soort verleden tijd misschien. We zien ook landbouw, geluk, vervoer, misschien brede welvaart, het geluk. De energietransitie en een rechtvaardige verdeling. Nou, dat is denk ik een mooi bruggetje ook naar de tagline in goed Nederlands van het rapport. Je ziet het links en rechts hier. Voor de mensen thuis, toekomstbestendig kiezen, rechtvaardig verdelen. We gaan het straks hier verder over hebben. Voor nu dank voor alle input. De telefoons kunnen weg en alle aandacht kan op de onderzoekers die nu aan tafel komen. Mag ik een groot applaus voor Melger Dreunink en Danielle Snelle. Ja, ga daar maar zitten. Ik pak hem wel. Ja, dat zijn twee onderzoekers van het PBL. Ze hebben samengewerkt. En jij wilde per se de hand in de microfoon. Dat kan allemaal. Ja. En ik wilde heel graag van jullie weten wat jullie rol is geweest bij de totstandkoming van dat rapport. Mag ik het eerst aan jou vragen? Mijn rol is, ik ben Melger Dreunink dus. Onderzoeker bij Planbureau voor de Leefomgeving. En ik ben eerste auteur van het rapport. Ja. Voor de mensen die denken, ja, wat betekent dat eerste auteur? Nou ja, dat betekent vooral heel veel organiseren. Ja, uitbesteden. Uitbesteden. Ja. Okay. De grote lijn bewaken. Ja. Dat soort dingen. Maar het is ook een rapport van grote lijnen. Danielle, wat is jou? Ben jij dan tweede auteur? Of niet? Nee, ik was lid van de stuurgroep. Ja. Dus ik was niet als onderzoeker betrokken, maar meer in de aansturing van het project. Oké. Dan gaan we naar de inhoud. Want het rapport heeft niemand nog kunnen lezen. Er was een persmoment onder embargo, dus het is helemaal nieuwe informatie. We maken de balans op met de balans. Hoe ziet die balans eruit? Hoe gaat het met de leefomgeving? Niet zo best, denk ik, in het algemeen. Hoewel er soms wel wat lichtpuntjes zijn. Maar als je kijkt naar een aantal grote doelen die we hebben voor 2030... veel daarvan gaan we waarschijnlijk toch niet halen. Biodiversiteit gaat er niet echt goed mee. Klimaatverandering zet door. Dat ondervinden we ook echt aan het lijf. Als je deze zomer ook kijkt... extreme hitte in Zuid-Europa, bosbranden, overstromingen in Scandinavië, Slovenië en nu Libië. En als we ook zelf terugkijken, de afgelopen week was volgens mij een van de warmste, volgens mij een recordwarme septemberweek. Ja, heel veel slecht nieuws in één zin. Even voor de balans, wat zijn de lichtpunten? Er zijn altijd wel wat lichtpunten. Geen idee. Hier een plein, bijvoorbeeld de natuur, daar wordt heel veel over gesproken dat daar zo slecht mee gaat. Maar als je hier kijkt, zie je drie verschillende soorten ecosystemen, een habitattype moet je precies benoemen. Met het bos gaat het eigenlijk wat beter. Hè? Als je kijkt ten opzichte van 1990, ging het wat slechter, maar daar is het omgebogen, gaat het wel beter. In andere natuurgebieden, agrarische natuurgebieden en de open natuurgebieden, gaat het dan wel wat slechter. Ja. Het is een genuanceerd verhaal. Het gaat niet altijd even slecht. Ik moet er wel bij opmerken dat we hier dan 1990 als referentiejaar hebben genomen. Ja. Niet alsof toen de natuur er heel florissant bij lag. Hè? Dus, en verder, ja, goed, ook als je naar de energietransitie kijkt, daar... Zonnepanelen gaan goed, ja. Windmolens ook. Eigenlijk zodanig dat we daar problemen hebben dat nu de netcapaciteit te weinig is om het allemaal goed weg te kunnen zetten. Precies, dat zal de netbeheerder ongetwijfeld weten die hier bij is. Genoeg optimisme, waar gaat het echt niet goed? Wat is nou echt een terrein waarvan je zegt, nou, dat springt er negatief uit? Nou, de circulaire economie is wel een ding. Kijk, alles wat we consumeren, produceren, kost grondstoffen, kost energie. Die grondstoffen en energie, dat heeft impact op onze leefomgeving, op ecosystemen, uitstoot van stoffen. En de ambitie, het idee is eigenlijk dat we in 2030 het gebruik van die grondstoffen, met name primaire, abiotisch, gehalveerd hebben. Maar we zien eigenlijk nog geen daling. Dus dat is, ja... Maar primair abiotisch, dat weet iedereen natuurlijk. Dat zijn de grondstoffen die voor het eerst nieuw gebruikt worden. Okay. Dus niet gerecycled of al een keer gebruikt zijn. En die niet biologisch van oorsprong zijn. Oké, helder. Ja. En waar het ook eigenlijk niet goed gaat, is rond het wonen. Er is een groot tekort aan geschikte en betaalbare woningen. Dat zullen heel veel mensen hier in de zaal misschien ook wel een eigen lijf ondervinden. Of bij hun kinderen. Mensen kunnen jonge volwassenen kunnen het huis niet uit omdat ze geen woning kunnen vinden. Mensen vinden het moeilijk om een gezin te stichten omdat ze te klein wonen. Als je een relatie stuk loopt, dan is het best moeilijk om apart te gaan wonen. En we gaan getallen rond van 900.000 tot 1 miljoen nieuwe woningen tot
voor 2030. Maar dat gaan we echt niet halen. Nee. Nou ja, tegelijkertijd denk ik, ja, zoveel belangstelling, zoveel daadkracht, energie. Het is nog 7 jaar, daar kan toch nog van alles gebeuren, Melgert? Dat kan. Nou ja, wat hoopvol is, is dat het echt wel steeds meer in het middelpunt van de belangstelling is komen te staan, die leefomgeving. In het centrum van het maatschappelijke en politieke debat. Je ziet ook dat het huidige kabinet, ja, nu dan het huidige demissionaire kabinet, wel behoorlijk heeft geïntensiveerd op het leefomgevingsbeleid. Dus dat is hoopvol. En je kunt in korte tijd ook nog best wel veel doen, maar ergens is het ook alweer een beetje too little too late. En too late, want dit zijn vraagstukken die we natuurlijk wel al heel lang van tevoren hebben zien aankomen. En tegelijkertijd zijn het ook vraagstukken die een hele lange adem vragen om ze aan te pakken, om ze op te lossen. Om maar weer eens de energieinfrastructuur te noemen, ja, dat zijn dingen die leg je niet van vandaag op morgen aan. Daar moet je op tijd mee beginnen. Dus too late, nou, too little misschien toch, er is wel intensivering van beleid, maar we houden toch wel vast aan maatregelen die het ons wel nog comfortabel maken. Hè. Enerzijds willen we die druk op die leefomgeving verminderen. Maar daar willen we niet dat onze dagelijkse levenswijze erg voor moet veranderd worden. Terwijl ik denk dat als we deze vraagstukken echt willen aanpakken, dat er toch echt wat meer fundamentele veranderingen nodig zijn. In productie, in consumptie. Dus er zullen lastige keuzes gemaakt moeten gaan worden. Ik denk dat we daar niet aan gaan ontkomen. Ja. Keuzes die denk ik ook wel pijn kunnen gaan doen. Daar zullen we mee om moeten gaan. En we zullen het ook zo moeten organiseren dat die pijn wel op een rechtvaardige manier wordt verdeeld. Om draagvlak voor je beleid te kunnen houden. Ja. Je zegt een paar keer we. Bedoel je daarmee een soort bevolkingsonderzoek wat de Nederlander wil? Bedoel je daarmee het kabinet? Nee, in principe dus de politiek. Ja, de politiek, ja. Helder. Er zijn natuurlijk heel veel transities die in elkaar grijpen. En dan heb je een mooi woord in jargon, de meekoppelkansen die dan kunnen ontstaan. Of met werk maken. Zie jij dat soort kansen ook, om het weer iets positiever te doen? Ja, ik kijk dan misschien toch weer een beetje door de wat donkerdere bril. Ja. er zijn heel veel doelen die op zich heel erg nastrevenswaardig zijn. Maar tegelijkertijd, als je goed kijkt, kan het elkaar ook nog wel eens bijten. Hè? Als je bijvoorbeeld hebt over die, waar Daniel het over had, die circulaire economie, het halvering van het aantal grondstoffen. Dat is een heel mooi doel om na te streven, maar tegelijkertijd moeten we 900.000 of misschien wel 1 miljoen woningen bouwen nog de komende 7 jaar. Ja. Ja, woningen bouwen, dat vraagt natuurlijk gigantisch veel grondstoffen. Ja. De energietransitie evenzo, ook veel grondstoffen voor nodig. Dus de vraag is van, ja, hoe ga je dat met elkaar combineren? Ja. Ook als je kijkt naar die aanleg van de energieinfrastructuur, ja, dat staat er wel eens op gespannen voet juridisch, ook met het hele stikstofvraagstuk, hè, als je een vergunning wil krijgen voor de aanleg van projecten. Dus, Ja, ik vroeg naar optimisme. Ik denk dat we naar Danielle moeten daarvoor. Nou, zal ik. Ja. Nou, kijk, er zijn natuurlijk echt wel dossiers waar je 2 vliegen in 1 klap kan slaan. Of misschien nog wel meer vliegen. In de landbouw, in de industrie zijn er zekere maatregelen denkbaar die bijvoorbeeld zowel het klimaatbeleid vooruit kunnen helpen als ze in de stikstofproblematiek een rol kunnen spelen. Ja. En als je bijvoorbeeld kijkt naar verstedelijking, binnenstedelijke verdichting levert niet alleen woningen op. Maar het kan ook helpen om natuurgebieden vrij te houden of in ieder geval beter te beschermen. En het kan ervoor zorgen dat je bereikbaarheid kan bieden zonder dat je extra uitstoot genereert. Ja. Dus er zijn wel degelijk ook wel meekoppelkansen. Oké, gelukkig dat dat woord ook nog hier is gevallen. Het rapport heeft als coverfoto ook een brug die in de steiger staat. Suggereer je daarmee ook dat Nederland op de schop gaat en dat de hele leefomgeving eigenlijk aan een soort metamorfose wordt blootgesteld? Ja, Nederland gaat wel op de schop. Kijk, Nederland is natuurlijk een dichtbevolkt land. Er is veel bedrijvigheid, er zijn veel mensen, veel druk op de ruimte. Dat kennen we eigenlijk al heel lang. Nou, die druk op die ruimte die neemt nog verder toe. Niet alleen omdat er meer vraag naar woningen is. Ook nog steeds vraag naar mobiliteit en ruimte voor economische activiteiten. Maar de leefomgevingsdossiers die net al de revue passeerden, die vragen eigenlijk allemaal ook weer ruimte. De verduurzaming van de energievoorziening die vergt ruimte. De minder intensieve landbouw vergt ruimte. Maar de circulaire economie, een van die dossiers waar we nog niet zo goed op scoren, die vraagt ook heel veel ruimte. Bijvoorbeeld gewoon opslag voor materialen die tussen 2 functies inzitten. En ja, dat komt allemaal lokaal en regionaal bij elkaar. En dan zie je ook dat al die dossiers met elkaar samenhangen en dat de beleidsdoelen en de programma's niet altijd per se goed op elkaar aansluiten. En ja, juist door die dingen in samenhang te bezien, denken we wel dat je daar winst kan boeken. Dat je over totaal gezien
meer resultaat kan boeken en het ook beter ruimtelijk kunt inpassen. Oké, nou, we gaan niet het hele rapport natuurlijk nu langs. Er is heel veel meer te lezen. Voor nu even het brug maken naar deze avond, die ook goed bezocht is en goed bekeken zal worden. Wat hoop je nou dat dit oplevert, Melgert? Want het rapport is er. Wat zou deze discussie kunnen toevoegen daar? Nou ja, Danielle eindigde er net al een beetje mee over die samenhang, hè? En ik had het over de keuze die gemaakt moeten worden. We ontkomen er echt niet aan om lastige keuzes te maken. Maar dan is wel de vraag, welke keuze ga je dan maken? Ja. En om die keuzes goed in beeld te krijgen en te identificeren, is wel ook van belang dat de vraagstukken echt in samenhang worden bekeken en niet te sectoraal. Dus ik zou wel ervoor willen pleiten, en ik hoop dat het ook na deze avond iets meer op de agenda staat, toch echt in samenhang naar al die vraagstukken te kijken. Het woord integraal hoort daar dan altijd bij. Hè? Dat wilde ik nou deze keer eens vermijden. Oké, sorry. Ja. Danielle, wil je daar iets aan toevoegen? Nee, dat lijkt mij een heel fundamenteel punt. Ja. En juist door het in samenhang te bezien en ook in die ruimtelijke context, kun je misschien ook wel gewoon tot hele andere oplossingen komen. Mooi, goed. Dank voor dit moment. Dank ook voor jullie bijdrage aan het rapport. Nog één keer een groot applaus voor Melgert Reudink en Danielle Snelle. En dan wil ik nu graag de transitie maken, zou ik bijna zeggen, naar de duiding van de verschillende resultaten van het rapport. En dat combineren met de staat van de transities waar we in Nederland in de leefomgeving mee te maken hebben. Ik wil heel graag PBL-directeur Marco Hekkert uitnodigen voor een mini-college daarover. En ook hij ontvangt natuurlijk een heel groot applaus. Ja, ik weet niet zo goed hoe dit op jullie is overgekomen, maar ja, je wordt een beetje moedeloos van, toch? Soms. Ik had zelf zoiets van, ik twijfel een beetje tussen heel hoopvol zijn en die moedeloosheid. Maar waar zit mijn hoop dan? Want ik denk dat we qua moedeloosheid hebben genoeg gehoord. Waar zit mijn hoop? Ik denk niet dat leefomgevingsvraagstukken ooit zo hoog op de agenda hebben gestaan. Hè? Overal waar je leest de kranten, je leest het nieuws, je hoort op televisie. Het staat echt midden in de samenleving. En dat geeft gewoon enorm veel veranderkracht. En als je nu kijkt ook in de politiek en hoe ze praten over dit soort vraagstukken, zie je gewoon dat er zoveel aandacht voor is. Er is 60 miljard vrijgemaakt voor klimaat en natuur. We hebben een specifieke minister op natuur en stikstof, een specifieke minister op klimaat en energie. Dat geeft echt aan van een kabinet die zijn schouders eronder wil zetten. Dus dat vind ik heel erg hoopvol. Maar tegelijkertijd hoor je continu het woord crisis. Er is een klimaatcrisis, er is een wooncrisis, we hebben een stikstofcrisis. En dan raak ik altijd een beetje ongemakkelijk, want mijn vakgebied, en ook waar we bij het PBL heel veel onderzoek naar doen, is hoe die grote leefomgevingsvraagstukken, hoe die in de loop van de tijd veranderen en hoe we die kunnen organiseren. En als één ding daar slecht bij past, is het woord crisis. Want dit zijn vraagstukken die eigenlijk vrij langzaam zich voltrekken. En ook om ze op te lossen, ze zijn zo diepgaand, daar heb je gewoon een bepaalde hoeveelheid tijd voor nodig. En Melgert gaf al aan, van het zijn geen nieuwe vraagstukken, het zijn geen nieuwe problemen. We kennen ze ook al heel erg lang. En wat ik even met jullie wil doen, is even de typische manier laten zien hoe beleid reageert en hoe een samenleving reageert en hoe het ideaal zou moeten. Dus wat we zien, is dat op een zeker moment in de tijd, roepen wij of roept iemand anders, er komt een groot probleem aan, een groot duurzaamheidsprobleem of een ander probleem. Nou, dat wordt heel goed gehoord. Allerlei beslissers gaan erover praten en er wordt een doel vastgesteld. Oké, over 20 jaar willen we dat probleem hebben opgelost. Dus in de tijd zie je dat daar hoog op die as van dan op dat moment willen we het doel hebben opgelost. Nou, wat zouden wij normaal gesproken doen? Zeg, u wil iets leren of je hebt een repetitie of wat dan ook. Denk je, oké, dan moet ik het af hebben. Dus ga ik vandaag beginnen, ga ik plannen en dan heb ik het allemaal op tijd voor elkaar. Dus dan doe je het geleidelijk en dan kan je iedereen meekrijgen in die verandering. Dit is hoe je het zou willen. Dit is hoe het gaat. We zien een probleem, we stellen een doel vast in de toekomst. Vervolgens gaan we naar huis, vergeten we alles en stellen we het werken aan het probleem heel lang uit. Dat is die rode flatline hier op de bodem. Maar dan in één keer wordt het crisis. En dat is eigenlijk de periode waar we nu in zitten. En dat is niet de crisis dat beleid en politiek beseft, oh, we hebben nu nog maar heel kort tot aan het probleem oplossen. Nee,
Het is eigenlijk dat een rechter, bijvoorbeeld de Raad van State, die zegt, u heeft een probleem met stikstofuitstoot en dat betekent dat u heel veel activiteiten niet mag doen. Of de Hoge Raad zegt, u schendt de rechten van de mens als u onvoldoende doet aan het klimaat. Dus wij vinden dat u moet doorpakken. Kijk, dan is het crisis. Hè? Want dan word je eigenlijk op je vingers getikt dat je het niet goed doet. Dus je krijgt eigenlijk een externe druk om heel hard mee aan de slag te gaan. En dan gebeurt er ook hè, heel veel. Dan is er heel veel aandacht en dan zien we die rode lijn heel hard omhoog gaan. Maar nu is mijn punt, heel fijn dat er die aandacht is. Heel fijn dat die energie erop zit. Heel fijn dat er miljarden voor worden vrijgemaakt. Maar is nou die rode lijn, is die nou net zo goed als die blauwe lijn? Ik had in het voorgaande kijken of de regie ook nog mee kan werken. Ja, kijk. Want mijn metafoor, en die staat hier mooi aan de zijkant, hè, dat eigenlijk als je dat doel wil halen, heb je tijd nodig om een hele grote boom te laten groeien. Dan kan je denken, als ik nou het heel snel ga doen, gaat het ook lukken. Nou, we hebben een armetierig wijboompje voor u geprojecteerd. Want je kan wel proberen zo'n boom heel snel te laten groeien met extra mest en heel veel water. Maar soms hebben dingen gewoon hun tijd nodig. En daar wil ik een paar dingen over zeggen wat er eigenlijk niet goed gaat als je te snel door die curve wil. Het eerste is het doolhof. Als je het probleem kent en je wil het oplossen, dan is het probleem eigenlijk dat je niet meteen weet wat de goede oplossingen zijn. Dus het is eigenlijk een doolhof waarin je zoekt naar de goede weg om het probleem op een effectieve manier op te lossen. Maar dat doolhof zit heel veel vol met doodlopende wegen, gangen waar je weer terug moet. En dat is een zoekproces. Dus het halen van die lange termijn doelen is eigenlijk een zoekproces met de samenleving, met allemaal vernieuwing, wat de beste manier is om dat te doen. En dat heeft tijd nodig. Tenzij je gewoon een kaart hebt van het doolhof, dan kan je het snel doen. Heb je die niet, dan heb je die tijd eigenlijk nodig. Heb je iets gevonden waarvan je denkt, dit vindt iedereen geweldig? Nou, neem de mobiele telefoon, vinden we allemaal geweldig, iedereen heeft er een. Dan weet je waar je aan toe bent. Dat kan je op hele grote schaal gaan gebruiken. Maar dit is de eerste mobiele telefoon. Dit is Martin Cooper van Motorola. Dit is de eerste telefoon, mobiele telefoon waarmee hij daadwerkelijk een mobiel gesprek heeft gevoerd. En wat nou als je dit dus supersnel wil uitrollen aan iedereen? Ja? Dan hadden wij allemaal net Mentimeter met dat ding moeten doen. Hè? Nou, ook die telefoon heeft heel veel tijd nodig gehad om het apparaat te worden wat we nu gebruiken. En dat zie je nu ook in de energietransitie. We rekenen nu op allerlei technologieën, maar dat moet allemaal nu heel snel goedkoper worden en beter. Hè? En liever zou je daar allemaal iets meer tijd voor hebben. Dus ook de snelheid van verandering, ook al heb je de goede optie, kan soms problematisch zijn. En dit is het derde punt. Het vraagt gewoon heel veel handjes. We moeten, hè, Danielle zei het net al, we moeten in Nederland echt een enorme metamorfose. Er moet heel veel opgebouwd worden. En ook daar heb je gewoon een natuurlijke snelheid van dingen. Zelfs als zet je maximaal gas erop, dan nog, ja, dit kost gewoon tijd. En ook in de uitvoering, de uitvoeringscapaciteit, ja, er moet zo ontzettend veel gebeuren, dat het lukt niet van de ene dag op de andere. Hè. Dus ook hier ben je gebaat bij een traject dat je op tijd begint. Wat ik dus niet zeg, is dat we nu moeten verslappen en het heel langzaam aan gaan doen. Hè, maar ik zeg wel van, het was fijn geweest. Ik denk dat iedereen die ook in de energietransitie zit, dat zegt, oh, het was fijn geweest als we 20 jaar geleden hè, met dezelfde energie waren begonnen als nu. 42. Het antwoord hè, op alle vragen. Vragen van de universe, het antwoord is dan 42. Voor de mensen die de Hitchhiker's Guide to the Galaxy hebben gelezen. Boek uit 1979 van, wie was het? Douglas Adams? Hoe? Ja, precies. 42. En dan, waarom staat die 42? Nou, als je dus die veranderingstijd bestudeert. En je doet heel veel van die case studies van hoe snel gaat het nou. Dan komt het akelig vaak in de buurt van de 42 jaar. Je hebt ongeveer 21 jaar nodig voor het eerste idee totdat iets op de markt komt. En dan heb je nog eens een keer 21 jaar nodig. Ik sla alles plat, hè. Er zit heel veel spreiding in. Maar dit is geen gek getal. Dus als je heel erg wil versnellen, nou, dat moeten we ook gewoon doen. Maar weet ook dat dit ook wel een tijd is die we eigenlijk normaal gesproken nodig hebben om door die grote veranderingen te gaan. Dus wat zie ik? Ik zie eigenlijk dat wetenschap die zegt op een gegeven moment, we hebben een probleem, er moet iets gebeuren. Dat is eigenlijk de eerste golf. Wat je zou willen, is dat beleid heel snel daarna zegt, oké, wij erkennen het probleem, hier gaan we mee aan de slag.
En doordat beleid ermee aan de slag gaat, ontstaat eigenlijk de derde golf. Hè, dat die samenleving dan de grote verandering doormaakt. Hè, en dat we die verandering met z'n allen kunnen meemaken. Nou, die volgordelijkheid zien we niet altijd. We zien nu eigenlijk dat die samenleving eigenlijk harder gaat. En dat vind ik ook heel fijn dat na mij zometeen mensen op het podium komen te staan die met ziel en zaligheid gewoon heel creatief en met ontzettend veel enthousiasme echt aan de slag zijn. Dus dat zijn voorbeelden uit die samenleving. En dat die eigenlijk aangeven tegen beleid, kom op, je moet harder, want wij wijzen de weg hoe het kan. En mijn grote dilemma is eigenlijk, we weten dat we de lange termijn problemen hebben. En het is moeilijk om ze vandaag de dag urgent te maken. Het is fijner om ze nog een tijdje te kunnen uitstellen, totdat het echt niet meer anders kan. Maar het probleem is, als je wegkijkt en je stelt uit, die problemen gaan niet weg. Die blijven op je afkomen en ja, uiteindelijk is dat echt een muur waar je niet meer doorheen kan. Maar het zit heel diep in ons, dat wij het heel moeilijk vinden om die lange termijn aandacht te geven en om daar over na te denken. Terwijl we eigenlijk liever bezig zijn met het hier en nu en met consumeren en met onze dagelijkse bezigheden. En dat zien we ook terug in de politiek. Want die politiek die weerspiegelt eigenlijk wat wij vinden en wat wij belangrijk vinden. En die zitten continu natuurlijk op hun Twitter en andere accounts te kijken van hoe wij reageren op alles wat er in die Tweede Kamer gebeurt. En ook daar in die Tweede Kamer zie je dus dat het heel moeilijk is om die lange termijn net zo belangrijk te maken als de korte termijn. En wanneer we het hebben over rechtvaardigheid, dan kan je zeggen, krijg jij een beetje meer of minder dan ik? Maar het gaat er ook over, wat krijgen wij ten opzichte van de generaties na ons komen? Dat is de beeldenis van moeder met kind. Daarom ben ik ook blij dat Kim Putters hier is, van de CER. Want je kan je afvragen van, zijn er geen andere manieren dan? Of kunnen we dat ondersteunen, dat democratische proces? En je zou kunnen denken, als wij nou grote maatschappelijke akkoorden afspreken, waar allerlei partijen uit de samenleving zeggen, maar dit gaan wij met z'n allen doen, dan wordt het voor die politiek ook weer iets gemakkelijker misschien om te zeggen, oké, we zien dat het in de samenleving gedragen wordt, dan is het ook makkelijker om daar wat aan te doen. Het zijn andere mensen die gruwen daarvan, die zeggen, absoluut niet. Dat moet juist in die Tweede Kamer, want dat is ons democratische huis. Dus ook daar kan je heel verschillend over denken. Je kan het ook doen via wetten. Zo'n klimaatwet, dat is eigenlijk een wet die lange termijn geldig is en waar ook toekomstige regeringen zich aan te houden hebben. Daar kan je ook iets makkelijker over die wisselingen van regeringen, kan je wat aan dit soort problemen doen. Dus ik zou ook heel graag het gesprek hebben vandaag met elkaar van, hoe gaan we om met dat dilemma? Het dilemma van korte termijn, hier en nu, versus de lange termijn. En hoe kunnen we dat organiseren in een democratische samenleving? Want we kunnen een verlichte despoot ons allemaal laten leiden. Maar ik denk ook niet dat dat het is wat we graag willen. Dus we zijn denk ik heel blij met onze democratie. Maar die lange termijn en duurzaamheid is iets wat soms daarmee een beetje botst. Wat misschien kan helpen, is een recent boek van Marianne Mazzucato, heet Mission Economy, is om die grote uitdagingen, waar we dus wel die stippen al van op de horizon hebben gezet, om die echt in het hier en nu te vertalen in concrete missies. De metafoor is een man on the moon. Dus Kennedy zei, ik wil een man on the moon hebben. En dat heeft een enorme hoeveelheid creativiteit en arbeid en engineering voor elkaar gekregen, waar we vandaag de dag nog heel veel plezier van hebben. Dus die zonnecellen zijn begonnen op dat moment. We wilden ook energie in de ruimte hebben. Dat heeft enorm veel gemobiliseerd. En het zou mooi zijn, of het is misschien een manier om op deze manier ook die lange termijn doelen eigenlijk continu hoog op de agenda te houden. Het is een poging. Het is nog niet perfect. Ik hoop met interactie met jullie dat we een stapje kunnen maken. Ja. Mijn poging om te zeggen, hoe verbinden we die lange termijn met die korte termijn? Oké, we gaan daar nog twee vragen vanuit het publiek kunnen behandelen. En één mini-vraag van mij is, heb je één lichtpuntje, de man on the moon, maar dan in de polder hier, waarvan je zegt, nou daar gebeurt het al, daar is een soort verenigde kracht en daar is een doel gesteld? Ja, dus ik vind eigenlijk onze ontwikkelingen op klimaat, ben ik eigenlijk heel positief over. We hebben een klimaatakkoord getekend, we hebben een klimaatwet, we hebben nu ook veel geld ervoor vrijgemaakt. Heel veel tafels en zo.
Toch, die klimaattafel? Ja, precies. Ja. Nou, je kan er van alles van vinden, maar we zijn echt grote stappen aan het zetten. Ja. De snelheid die we moeten doorlopen is gigantisch. Ja. We horen volgende week van het planbureau. Gaan we uitbrengen van, is de overheid ook op koers met de doelen die ze zelf hebben gezet? Mag ik nog niks over zeggen? Spoiler, denk ik niet. Nee. Volgende week. Ja. Maar je kan niet ontkennen dat er echt superveel energie op zit. Dat is belangrijk. Laten we die vasthouden. Als er iemand is met een vraag uit de zaal, hier, steek even je hand op. Dan komt er iemand naar je toe met een microfoon. En kunnen we het allemaal horen, ook thuis. Daar is een vraag. En we hebben twee mensen die rondlopen met een microfoon. Dus dat gaat helemaal goed komen. Graag even je naam. Dan weten we waar de vraag vandaan komt. En dan de vraag. Dankjewel. Sandra Pellegrom. Ik ben de Nationale Coördinator voor de Duurzame Ontwikkelingsdoelen, de SDG's. Als je wil bereiken om die toekomst wat urgenter te maken in het hier en nu, zouden we misschien in Nederland kunnen denken over een model zoals ze in Wales hebben. Daar hebben ze een nationale commissaris voor toekomstige generaties. Die toetst eigenlijk alle nieuwe beleid aan de belangen van toekomstige generaties. En doet dat op basis van een langetermijn well-being, welzijns, brede welvaart, raamwerk. Zou je zoiets zien zitten ook voor Nederland? Ja, ik denk wel dat denk in termen van brede welvaart en vooral inderdaad het concreet maken. Dat het niet een abstract begrip is, maar dat je het huidige beleid altijd goed kan toetsen op een brede welvaartskader. Dat kan heel erg helpen. En je ziet ook dat op dit moment zijn de drie planbureaus ook bezig om zo'n soort kader mede te ontwikkelen. Juist om de overheid ook te helpen om, ja, om dat als een meetinstrument elke keer naast hun plannen te leggen. Maar het is nog niet heel gemakkelijk om dat heel goed te doen. Maar dan heb je in ieder geval een kader. Maar dan moeten mensen het ook wel belangrijk vinden, hè, dat een kader is. Ja. Mooi dat er zoveel kennis in de zaal zit. Even motie, we moeten Wils achterna aangenomen. Wie zegt we moeten dat doen? Okay. Het gaat natuurlijk anders in een democratie, maar er schijnt wel interesse in te zijn voor de mensen thuis. Ongeveer 56% ondersteunt dat. En ik zag daarvoor nog één vraag en de andere vragen doen we in een latere discussie op een later moment. Ook graag even uw naam en uw vraag. Jasper Kool, ondernemer Amsterdam voor de klimaat voor de bestaande woningbouw. Twee kleine korte vraagjes. Hoe kijk je in de rechtspraak? Ik vind het in de basis een zwakte bot. Andere kant is het een noodrem om aan te trekken. Andere kant, Europa. De Europese Commissie heeft een plan, een visie, maar die dendert boven de bestaande Nederlandse lokale wetgevingen, nationale wetgevingen, Europees. Onze man in Brussel was natuurlijk Timmermans met zijn Green Deal. Hoe kijk je daar naar de impact daarvan? Ik zag een soort knock-out gevecht tussen Europa en Den Haag op allerlei waterkwaliteiten. Dan ga zo maar door. Hoe kijk je daarnaar op de impact van om de doelen te halen? Ja. Ja, dus enerzijds rechtspraak, anderzijds Europa. Ja. Ja. En dat in één minuut. Ja. Nou ja, ik denk dat Europa heel erg op dit moment een drijvende kracht is achter veel van de ontwikkelingen. We hebben ons daar ook aan te houden. En op dit moment worden daar grotere stappen gezet qua normen dan denk ik dat Nederland automatisch zou doen. Veel van die doelen die we hebben gesteld, die hebben we ook gesteld in de Europese context. En wat Europa ook doet, is ons daaraan houden. Hè? En dat maakt ook dat het op een gegeven moment heel urgent wordt. Dus ik denk vanuit het perspectief duurzaamheid, hè, dat die Europese context versnellend werkt. Ja. Ja, en met die rechtspraak, dat zou je eigenlijk helemaal niet willen. Hè? Als je dus geleidelijk door die curve gaat en je begint op tijd, ja, dan heb je gewoon gedaan wat je beloofd hebt en wat je aangecommitteerd hebt. En dan hoeft er ook geen rechter aan te pas te komen. Dank voor de toelichting en de presentatie. We komen wellicht nog bij jou terug, maar voor nu in ieder geval hartelijk dank. Marco Hekkert. Ja, het werd al even aangekondigd dat we nu met mensen in gesprek gaan die echt in de actiemodus geschoten zijn. Zij vertegenwoordigen allemaal initiatieven die zelf bezig zijn om een transitie vorm te geven, om daar zelf met de handen en voeten in de klei aan te werken. Ik wil ze graag aan jullie voorstellen en ik zou zeggen, alle drie tegelijk, kom het podium op. Jan-Willem van de Groep, Janneke Hoekstra en Koen de Kruif. Aan deze kant zitten, in het midden. Ja. Oh, gelukkig. Ja. Oh, doe maar aan deze kant trouwens, Janneke. Dan houden we het, Janneke aan deze kant, Jan-Willem in het midden, inderdaad, en dan Koen aan de
rechterkant voor de kijkers thuis. Inderdaad, zorg inderdaad dat we goed hydrateren hier, zou ik zeggen. Iedereen heeft op tafel hier ook water. Thuis, iedereen als het goed is ook. Dus dat komt goed. Ik mis nog één microfoon, die ga ik even aan Jan-Willem geven. En we hebben jullie gevraagd om een beeld mee te nemen. Een beeld waaraan jullie zelf je voorstelronde kunnen ophangen. Ik wil bij jou beginnen, Janneke, want jij bent van Land van Ons. Zien wij het Land van Ons hier achter ons? Wij zien zeker het Land van Ons. En wat we daar zien, dat zijn een aantal burgers die samen met een boerin op het land bezig zijn. Eigenlijk zijn wij een soort boer-burgerbeweging, maar dan anders. Wat Land van Ons doet, is geld bij elkaar leggen. Wij zijn een burgercoöperatie en iedereen legt geld in. Dat kan een klein beetje zijn of dat kan juist heel veel zijn. En met dat geld daar kopen wij grond van aan, landbouwgrond. En dat verpachten we aan biologische boeren. En dan samen met die boeren maken we een plan om daarop de biodiversiteit te herstellen. Bijvoorbeeld door het aanbrengen van landschapselementen, et cetera. De boer die gaat over de landbouw, maar het is wel biologische landbouw. Dus daar doe je al heel veel goeds mee. En samen met die boer maken we dan een mooi plan om de biodiversiteit verder te herstellen. Mooi. Sinds wanneer doen jullie dit? Nou, dat doen wij sinds 2019. Toen zijn we opgericht en in 2020 hebben we het eerste perceel gekocht. Okay. Inmiddels met zo'n 24.000 mensen. Het meeste van het werk is vrijwilligerswerk. We hebben maar enkele mensen erbij die betaald worden. Het wordt eigenlijk allemaal door vrijwilligers gedaan, overal in Nederland. Honderden. Oké. En laatste vraag voor nu. Straks gaan we verder in gesprek, zodat we het een beetje kunnen lokaliseren. Is er één gebied waar jullie je op focussen of focussen jullie je op heel Nederland? Nee, ons doel is juist om over heel Nederland grond aan te kopen. Zodat uiteindelijk iedereen in de buurt van een stukje land van ons en hopelijk ook van jullie woont. Oké, goed. Ja. Ik wil even checken bij de mensen in de zaal. Steek even je hand op als je Land van Ons al kende. We hebben kenners hier in de zaal, dat is ongeveer 70%. Ik ben benieuwd wat voor de mensen thuis ook geldt. Maar een thuiswedstrijd dan voor jou? Of misschien heb je alle leden meegenomen? Ja. Dat zou ook kunnen. Eentje in ieder geval. Oké, dat is mooi. We gaan straks verder in gesprek. We gaan nu eerst naar Jan-Willem. Jij bent betrokken bij duurzaam bouwen. Nou, de naam zegt het al, maar vast is er meer te vertellen dan dat. En jij hebt deze slide daarvoor meegenomen. Klopt. Ik sprak gisteren een boer in Drenthe. En die heeft 100 hectare grond, melkveehouder. 200 koeien en die wil overschakelen van veeteelt naar vezelteelt. En dat is waar ik mij mee bezighoud. Dus ook samen met boeren zijn we eigenlijk bezig om de verbinding te leggen tussen de agrosector en de bouwsector. Biogrondstoffen, we horen net al dat de circulaire doelen ontzettend moeilijk gehaald worden. En een van de oplossingen daarvoor in de bouwsector zijn die biogrondstoffen. Die CO2 opslaan in gebouwen en ook de CO2-intensieve materialen verdringen. Dus wij hebben een programma opgezet die echt in de regio's de ketens aan het bouwen is. Die biogrondstoffen die hebben aan de landbouwkant heel veel voordelen. Die leveren dat zijn extensieve gewassen, dus die hebben een hele positieve invloed op de bodem, op de waterkwaliteit. Maar we bieden ook een alternatief verdienmodel voor die boeren. Ja. En in dat gesprek met die boer zeiden we eigenlijk, we hebben eigenlijk een te mooi verhaal. Dat kan bijna niet geloofd worden. Hè? Dus dat je aan de bouwkant de boeren helpt en dat je dan ook eens een keer een hele grote CO2-reductie kunt halen aan de aan de bouwkant. Zit er geen addertje onder het gras dan? Ik heb hem nog niet kunnen ontdekken. Nee, dat zou ik ook zeggen. Maar onze plannen zijn, die worden natuurlijk ook beoordeeld door heel veel ambtenaren, want het is allemaal overheidsgeld waar we mee we werken. En ook de overheid gelooft hierin, dus de addertjes moeten er onderhand wel uit zijn, denk ik. Oké. Goed, we gaan naar de rechterkant voor de kijkers thuis, naar Koen de Kruijf. Jij bent bezig met ecodorpen. En we zien hier achter ons hoe zo'n ecodorp eruit ziet. Specifiek volgens mij in Gelderland. Maar je bent ook bij een koepel aangesloten als belangenvertegenwoordiger. Dus ik zou u willen vragen om even uit te leggen wat we hier zien met z'n allen. Ja, je ziet in ieder geval het ecodorp Zuiderveld in Nijmegen. Dat is een ecodorp gebouwd in samen
werking met de woningstichting Talis, woningcorporatie. En ja, ik heb dan de noemer Het Kan Wel. Dit is een sociaal huurbouwproject. Dat zijn 46 wooneenheden en er wonen heel veel mensen die sociaal een sociale huurwoning nodig hebben. Ooit zou ik er zelf ook wonen, maar ik heb nog een betaalde baan. Dus ik woon daar niet. Ik ben wel initiatiefnemer. Maar het staat er nu ruim 2 jaar. Okay. En het is heel belangrijk dat je als gemeenschap dan zo'n woonomgeving ook inricht met biodiversiteit. Wij gebruiken dan permacultuur landbouw. Ik heb speciaal ook aangetrokken dit t-shirt. Ja. Die moet je even uitleggen, denk ik. Daar gaat het om. Je moeder, er is maar 1 aarde. Ja. We hebben maar 1 hoeveelheid voorraad van grondstoffen. En daarmee moeten we het doen. Er is geen plan B. Dat zeg ik altijd bij elke bijeenkomst. Dus dat heb ik bij deze weer gedaan. Geen planeet B, geen plan B. En dit is ontworpen door 1 van de bewoners van Ecodorp Zuiderveld, Eline. Oké. Nou, waarvan akte. Die ecodorpen, het gaat natuurlijk veel over hele goede ideeën. Maar tegelijkertijd hebben we gezien de gigantische woningnood. En zou zoiets nou ook schaalbaar zijn? Ook als je kijkt naar bijvoorbeeld het ruimtegebruik en het materiaalgebruik. Hebben jullie daarop gelet? Jazeker. Sowieso is het al schaalbaar. Omdat wij in 2015 het ecodorpen netwerk hebben opgericht. Ik ben daar 1 van de oprichters van. En in 2015 hadden we 7, 8 initiatieven. En nu zijn het er meer dan 70. En elk initiatief gaat ergens, nou, laten we zeggen, in ieder geval 30 wooneenheden. In Zuiderveld staan er 46. In Wageningen proberen we nou een ecodorp met, of een eco-gemeenschap met 150 wooneenheden te ontwikkelen. En zijn het dan op zichzelf staande dorpen? Want dat suggereert het een beetje. Of is het een wijkje en die dan dicht bij de stad staat voor de voorzieningen? Ja, de term ecodorp komt uit de internationale beweging. Er zijn er duizenden in de wereld. Daar heet het een eco-village. Ook een Global Eco-Village Network. Mm-hmm. In Nederland vertalen we dat dan als ecodorp. Maar het is geen eco-ghetto. Dus het hoort bij de omgeving. Okay. En het hoort een onderdeel te zijn van de van de mensen die niet in het ecodorp te zijn, maar wel in dezelfde buurt. Okay. Vaak is het een inspiratiebron voor die omgeving. Okay. Ecodorp Boekel wordt heel vaak genoemd als voorbeeld van een duurzaam bouwenproject, ook met biobased materialen. En daar komen heel veel mensen langs. Ook in Zuiderveld hebben we voortdurend mensen die geïnspireerd raken door hoe het eruit ziet. Ja. Sociale huurbouw. Goed, ik heb nu het idee, als ik jullie zo hoor, dat jullie allemaal goede ideeën hebben voor de ruimte, maar dat jullie misschien ook elkaar wel beconcurreren. Wie is het daarmee oneens? Zeker oneens. Oneens, ja. Vertel, waarom, Koen? Ja, een van de problemen bij biobased bouwen, dat is het type circulair of type ecologische bouw wat wij voor ogen staan. Ja. Daar heb je bouwmaterialen nodig en wij willen afzien van beton als een van de hoofdvoorwaarden. Ja. Je hebt materialen nodig en je hebt boeren nodig die dat kunnen doen. En je hebt land van kwaliteit nodig om dat mogelijk te maken. Dus ook met insecten en alles wat de bodemkwaliteit verbetert. Biodiversiteit is rechtstreeks wat mij betreft verbonden met de kwaliteit van de bouwmaterialen. Ja, en er heerst ook een misverstand. Het gaat veel over voedselverdringing. Maar we hebben 1,8 miljoen hectare landbouwgrond in Nederland. 600.000 hectare is akkerbouw en 1,2 miljoen hectare is mais en Engels rijgras. Dus, en daar moet op heel veel plekken moet er afgeschaald worden met vee. Dus dat gaat ook ten koste van dat gebruik. We willen op heel veel plekken willen we extensieve landbouw hebben. Vezelgewassen zijn per definitie extensieve gewassen. Dus die passen ook heel goed op de plekken waarin waar we juist willen extensiveren. En als je dat dan vervolgens ook nog eens een keer op een manier doet zoals mijn buurvrouw dat voorstaat. Hè, je gaat dat ook op een regeneratieve en duurzame manier doen. Ja, dan heb je... Ik had net al 10 wins, maar dan komt er nog een 11e en een 12e komt er nog gewoon bij. Okay. Janneke, dat komt mij wel goed hoor. Dat ja, komt dat komt wel goed. Ja. Ja, ja. Wij hebben allerlei soorten landbouw. En ik kan me heel goed voorstellen, er zijn ook veel leden die daarom vragen dat wij op een gegeven moment ook met
met duurzame bouwmaterialen aan de slag gaan. Hè. Ja. We kijken altijd zowel naar de ecologie. Hè. Dat is echt wel een voorwaarde dat het soort landbouw dat we doen en de elementen die we aanbrengen moeten echt bijdragen aan de biodiversiteit. Maar zeg maar biobased materialen verbouwen kan daar heel goed bij horen. En ook bijdragen aan het inkomen van de boer. He, want wij willen ook altijd een vorm van landbouw hebben waar ook iemand normaal zijn brood mee kan verdienen. Ja. Dus dat kan samen. En hou je die opbrengst dan ook voor de leden? Of, nee, is dat nee. Ook we hebben in wezen is de boer bij ons ondernemer. Dus die kan gewoon met zijn producten doen zoals hij wil. En ze ook grotendeels zelf uitkiezen, tenzij wij daar afspraken over maken. We hebben bijvoorbeeld een vrij succesvolle poging gedaan om boekweit op de Nederlandse markt te herintroduceren. Okay. Boekweit is heel erg duurzaam, kan heel goed groeien, ook op arme grond, zonder kunstmest en bestrijdingsmiddelen. En het stond hier ook van oorsprong vrij veel, maar het was een beetje van de markt verdrongen. En biologische boekweit kwam nu uit China of uit Oost-Polen of zoiets. En nu is het weer in Nederland geherintroduceerd. En dat hebben we gedaan door eerst het af te nemen van de boeren, zodat zij een gegarandeerde afzet hebben. En nu verbouwen ze het uit zichzelf. Okay. Dus we proberen op die manier ook aan innovatie te doen. Okay. Boekweit van ons, zou je kunnen zeggen dan? Boekweit van ons. Ik ga even kijken in de zaal of er vragen zijn voor een van de panelleden. Want ik heb er zelf nog veel, maar ik heb het gevoel dat ook in de zaal veel vragen kunnen zijn. Ik zie daar een hand omhoog gaan. Ook weer het verzoek om even uw naam te noemen en uw vraag. Er komt een microfoon heel snel uw kant op. Hier aan de voorkant, alsjeblieft. Ja. Zeg er ook bij voor wie de vraag is of voor iedereen. Eigenlijk voor alle drie. Mijn naam is Lida Pet. Ik kom na 30 jaar weer terug naar Nederland. Ik vind dat vooruit naar Nederland. Altijd in natuurbescherming gewerkt. Mijn vraag voor jullie is, en ook het thema een beetje van vandaag, die transitie. Het kost tijd of het duurt voordat je succes hebt. Ik heb gezien The Biggest Small Farm, dat is een hartstikke leuke film. Maar daar zie je gewoon mensen zoals jullie, dat voel ik, die heel erg gepassioneerd zijn, heel veel tijd erin stoppen, subsidies krijgen, hulp van vrijwilligers. Wat hebben jullie nodig? Waar maken jullie je zorgen om als je inderdaad weet dat het misschien, 42 jaar duurt voordat dit soort oplossingen misschien geadopteerd kunnen worden? Alhoewel, ik zie goede resultaten al. Maar wat hebben jullie nodig om over die periode heen te komen misschien? Oké, we beginnen in het midden bij Jan Willem. Ja, wat bij mij heel goed zou helpen is als met name aan die landbouwkant. Ik zie dat ik werk samen met het ministerie van Landbouw. Ik vind het een enorm ingewikkeld ministerie om iets om dingen voor elkaar te krijgen. En als je dit ziet, hè, dus dat je gewoon echt zo'n boer die ik gisteren sprak, 100 hectare, die wil overschakelen, die zit echt op een plek, daar moet hij ook gaan extensiveren. Ik denk van dat is een gouden kans. Die man die kan gewoon blijven zitten, die kan gewoon doorboeren, hoeft niet uitgekocht te worden, hoeft geen waardedaling uit betaald te worden. Het enige wat hij vraagt is dat hij geholpen wordt in het omschakelen van veeteelt naar vezelteelt. Hè. Dus hij moet desinvesteren, hij moet weer opnieuw investeren. En dat hoeft, we kunnen echt met maximaal 2 miljard euro, dat geld hoef je niet eens uit te geven, dat moet gewoon een garantiefonds zijn, kunnen we wat mij betreft 30% van het stikstofprobleem oplossen. Hè. Dus wat ik doe is niet een panacee, maar om het stikstofprobleem op te lossen, maar het kan wel echt ontzettend helpen. En ik merk dat het gewoon heel moeilijk landt bij mensen die alleen maar met hun eigen, hun eigen beleids domein bezig zijn, om dit gewoon te laten landen. Te zeggen, van, nou, laten we eens een paar mensen bij elkaar zetten om dit als een van de perspectieven te zien. En laten we daar vervolgens de condities voor creëren om dat ook voor elkaar te krijgen. Ja. Dat is eigenlijk wat ik, wat ik nodig heb. Dus en dat is dat integrale denken, wat we net ook... Dat mochten we niet meer noemen, hè? Maar de bredere blik in ieder geval dan. Om te kijken naar het bredere plaatje, waardoor je uiteindelijk ook heel veel geld en stikstof bespaart, hoor ik je zeggen. Ja. Vooral heel veel geld en ook volgens mij heel veel gedoe. Ja, nou, dat is ook belangrijk. We gaan naar Koen. Wat heb jij nodig als je het hebt over de ecodorpen? En van wie? Ik ga wel het woord integraal gebruiken. Oh, jee. Wat wij nodig hebben is toegang tot de grondpositie. Alle ecodorpen hebben een plaats nodig
De meeste gemeenten hebben de locaties die ze hebben, laten we zeggen, uitbesteed aan projectontwikkelaars. En burgerinitiatieven zoals de onze worden dan vaak gezien als een soort alternatief projectontwikkelaar. En dat zijn we niet. Wij zijn een club mensen die zorgen maken over de omgeving. En een idee hebben dat als je dat met een collectief woon inzet, dat je echt bijdraagt aan de herstel van de aarde. En dat idee hebben we niet alleen, dat is ook onderzocht en bekend. Maar het is niet alleen de aarde, het is ook dat een groep mensen die bij elkaar woont, elkaar helpt. Vereenzaming treedt niet, ik moet zeggen, minder op. Ja. We dragen bij aan de andere ambities van de gemeente, zoals energietransitie en circulaire transitie. Ik heb een keer een lijst opgesteld, in totaal 23 ambities in een gemeente, daar draagt een Ekendorp aan bij. Dus het is meer dan alleen een grondpositie. Het is als je het bekijkt, dragen we bij aan heel veel zaken die belangrijk zijn voor een gemeente. Ja. En de gemeente kiest iets te makkelijk in mijn ogen voor een projectontwikkelaar en niet voor een burgerinitiatief. Dus jij wil erkenning en die grondpositie. Erkenning en steun daarin. Oké, helder. Dan gaan we naar Janneke. Janneke, wat heb jij nodig? En het liefst iets wat nog niet genoemd is. Want misschien heb je dat allebei ook nodig, maar iets anders misschien nog. Nou, we zijn best heel snel. Hè? Als we ergens een goed perceel op het oog hebben, dan kunnen we ook heel snel daar een bod op uitbrengen. Mits we het geld hebben natuurlijk. En daarna laten we de leden erover stemmen. Zijn ze akkoord, dan kopen we het. Ja. We kunnen ook eigenlijk overal heel snel een team tot stand brengen dat met zo'n perceel en een boer aan de slag gaat. Maar waar wij wel last van hebben is de ontzettend hoge grondprijs. En dat is niet overal zo. En je kunt zeggen, Nederland heeft weinig ruimte, dus daar komt het van. Maar het komt ook doordat we in Nederland heel veel speculatie hebben. En er zijn best goede voorbeelden in Europa waar ze die speculatie tegengaan. Bijvoorbeeld dat de overheid daarbij interveneert en ervoor zorgt dat grond niet zomaar aan de eerste de beste gek verkocht kan worden die er het meeste geld voor neertelt. En waar gebeurt dat dan in Europa? Bijvoorbeeld in Frankrijk, daar hebben ze echt, maakt de overheid bepaalde keuzes dat landbouwgrond naar een boer toe gaat, die ook een gekwalificeerde boer is. En dat kan dus niet zomaar China voorbij komt en daar een stuk grond koopt. Wat ik ook hoorde is dat heel veel rijke, vermogende mensen worden opgebeld met de gedachte, wil je niet een paar percelen kopen, dat kan over 10 jaar wel heel veel waard worden als dat toch opgebouwd gaat worden. Nou, dat is gewoon verkeerd beleid. En daarom ben ik ook jaloers op in sommige andere landen waar ze soortgelijke initiatieven hebben. Ja. En met hetzelfde geld, want wij groeien echt hard, elke maand met een paar ton, dat ze met dat geld dat wij hebben heel veel meer grond hadden kunnen aankopen. Oké. Okay. U komt niet toevallig net terug uit Frankrijk na 30 jaar. Dat is heel toevallig geweest. Vraag beantwoord. Ja? Mag ik een kleine aanvulling geven? Een kleine aanvulling mag. Want als je ziet waar het succesvol is, dan gaat het eigenlijk altijd om mensen in een gemeente, of het nou een ambtenaar of een wethouder is, die zegt van, we gaan ervoor. En dat geldt voor Ekendorp, maar geldt ook voor aankoop van gronden. Er zijn mensen. Er worden wel eens overheden op één hoop gegooid, maar ook ambtenaren met passie. Ja. Het zijn niet alleen initiatiefnemers met passie. Stel nou dat je een Oscar hier had gewonnen en je mocht één van zo'n ambtenaar of een bestuurder bedanken. Wie zou dan jouw dankbetuiging krijgen? Ja, dat is de directeur van woningstichting Thales, Ronald Leushuis, die echt een voorloper op de sociale huur. Ken je ook zo'n voorloper, Jan-Willem, die jou heeft geholpen of die jullie heeft geholpen? Of doe je het allemaal zelf? Kan ook. Cool. Ja. Goeie. Ja, ik op het ministerie werk wel een aantal ambtenaren die hard hun best doen om dit voor elkaar te krijgen. Maar ik moet hem ook gelijk geven, als ik een gemeente of een provincie waar echt voortgang wordt gemaakt, dan komt het vaak doordat vlak onder de bestuurder iemand zit die gaat rennen, die met heel veel passie dat aan het doen is en die ook de ruimte krijgt van zijn bestuurder en van zijn collega's om dat te gaan doen. Dat is een soort boundary spanner-achtige
rol. Dat zou iedere gemeente en iedere provincie, eigenlijk iedere ministerie zou zo iemand moeten hebben. Nou, is het Engels mij niet vreemd, maar boundary spanner hoor ik nu voor het eerst. Boundary spanner hoor je voor het eerst. Oh, dat is een rol die zit een beetje tussen op de grens van de organisatie en buiten. Ja. Dus zo iemand mag naar buiten vliegen, die kan naar binnen vliegen en die kan mensen bij elkaar zetten van, hé, luister, ik heb dit gehoord en ze zullen daar niet mee aan de gang gaan. De gemeente Apeldoorn is daar bijvoorbeeld erg goed in, gemeente Deventer. Okay. Een soort scharnierfunctie, dat wordt volgens mij kwartiermaker dan ook wel genoemd, of is dat weer zo? Ja, het is iemand wordt al gelachen hier, ik weet niet waarom. Ja, nee, dat is het niet. Het is iemand die naar buiten vliegt en weer naar binnen vliegt en de ruimte krijgt om gewoon beginnetjes te maken. Beginnetjes maken. Mooi. Mooie vertaling. Okay. Tot slot, Janneke, nog een inspirerend persoon die heeft geholpen bij de totstandkoming van het Land van Ons. Je hebt er even over kunnen nadenken. Dus, ik heb hard nagedacht, maar volgens mij doen de meeste ambtenaren hun stinkende best, net als de meeste mensen. Je wil gewoon je werk goed doen, maar de hele zaak zit toch wel lelijk moer vast. He, er gebeurt toch uiteindelijk niet veel. En wij hebben toch niet ervaren, ondanks onze pogingen, dat we erg geholpen werden door de ambtenarij. Okay. He, want ik ben bijvoorbeeld een keer bij gesproken met een hoog ambtenaar van LNV. En die zei toen tegen mij, ik zou eigenlijk wel gek zijn als ik geen gebruik maakte van jullie en soortgelijke organisaties. Want je doet precies wat eigenlijk de bedoeling is. En gratis. En die zei toen, Pietje, kun jij dit opnemen? Ja. En dat verder uitwerken. Nou, ik heb een en andermaal met Pietje gebeld, maar Pietje wist het ook niet wat hij eigenlijk kon doen. Hè? Het zit zo hopeloos vast. Ik voel de wanhoop ook. Laten we nog naar één vraag gaan uit de zaal. En daarachter zie ik iemand die breed lachend zijn hand opsteekt. Graag ook even de naam. Pietje. Ja, ik ben Pietje. Ja. Harm van der Heiligenberg van de provincie Utrecht. Ik werk aan duurzaamheidsinnovaties in de regio. Ik vind de ecodorpen bijzonder interessant. Dus ik heb een vraag aan mijn moeder, zal ik maar zeggen. Die meneer heeft op zijn shirt staan, je moeder. Ja. De ecodorpen hebben een hele bijzondere duurzame levensstijl, denk ik. En een bijzondere manier van ook sociale met elkaar omgaan. Kunnen de ecodorpen een voorbode zijn van een nieuwe samenleving in Nederland? Wat is er eigenlijk voor nodig om het idee en de concepten van ecodorpen over te dragen naar gewone wijken, naar gewone dorpen en gewone steden? Oké, dat is een gesloten vraag en een open vraag. Laten we met de gesloten vraag beginnen. Kunnen ze een voorbeeld zijn? Ja, volgens mij zijn er dat ook al, want de gebouwde ecodorpen die er zijn, die laten ook al bezoekers toe. En ik ken nog niemand die daar niet enthousiast vandaan is gekomen. Nee. Dus dat is het gesloten deel. En dan hoe kunnen we dat versnellen? Als je een ecodorp bouwt, bouw je niet alleen huizen, maar ook de gemeenschap. Ja. Dus een intentionele leefgemeenschap, zo wordt ecodorp genoemd, werkt aan vier dimensies. Ecologie, maar ook dus de sociale kant van het wonen. Economie, dat je ook kunt werken en produceren en delen met elkaar. Economische principes. En veel ecodorpen werken ook vanuit een cultureel perspectief in muziek of spiritualiteit. En elk ecodorp is een beetje anders. Voor die gemeenschapsvormende training hebben we met alle ecodorpen wijsheid van Europa een methode ontwikkeld over gemeenschapsvorming. En die trainingen die zijn beschikbaar ook voor andere gemeenschappen. Wij werken nu samen met onder andere Kooplink en Platform 31 en Landelijk Vereniging Gemeenschappelijk Wonen Ouderen en nog een paar in de derde bouwstroom. Dat is naast huren en kopen collectief wonen. En daar praat je echt over duizenden wooneenheden per jaar die ook die gemeenschapsvormende training nu gaan omarmen. Oké, dus de training is een centraal ingrediënt. Ik zou nog We zijn het verleerd. Hè? Caroline die heeft het over noorderschap. We zijn het verleerd om rekening te houden met de buren. Oké. Ik check heel even of dat een antwoord is, want je kunt later nog verder praten. Maar dit is wel denk ik een antwoord op je vraag, toch?
Dan wordt heel enthousiast voor de mensen thuis, heel enthousiast gereageerd. Maar dit kan altijd meer. Alleen in deze paneldiscussie is het natuurlijk is de tijd ook beperkt, net als de ruimte in Nederland. De slotvraag is nog, jullie doen zoveel fantastische dingen. Jullie hebben allemaal de gunfactor met jullie projecten. Hoe monitor je nou de verbeteringen en de dingen waar je aan werkt? Want dat is uiteindelijk ook waar je soms deels op afgerekend wordt, of wat in ieder geval in je voordeel kan werken. Monitor je dat überhaupt en zo ja, hoe? Janneke. Nou ja, we houden natuurlijk bij welke maatregelen worden getroffen. Hè. Dus als je een heg aanlegt of je maakt een sloot natuurvriendelijk schoon in plaats van alles ruzieloos uit te rukken. Dan weet je al dat je heel veel doet voor de biodiversiteit. Maar daarnaast hebben we ook een monitoringprogramma waarin we vogels tellen en insecten, et cetera. Ja. Er wordt ook op de percelen wordt dat gedaan. Er is bij elk perceel dus een team van vrijwilligers. En die houden zich daar ook mee bezig. Ja. En dat gaat, dat komt op gang. We bestaan natuurlijk nog niet zo lang. Is ook leuk om te doen vaak. Maar je moet ook wel geduld hebben, want het duurt soms even. Hè. Als je een heg plant, is het niet morgen. Nee. Zodanig iets dat daar een vogel een nest in bouwt, bij nee. wijze van spreken. Nee, nou maar ja, we zijn er wel mee begonnen en okay. we gaan dit ook volhouden. Mooi. Ja, dat zie je dus. De progress, de vooruitgang hopelijk. Ja, ja. Ik zit helemaal met Engels, Jan-Willem. Wat is jouw monitoringseenheid? Of heb je iets wat je heel goed in de gaten houdt en wat je ook kan overleggen dan? Nou ja, ik ben in 2021 heel klein begonnen, om dan toch even een held te noemen bij het ministerie van Landbouw, dan zou ik Peter Oei willen noemen. Ik weet niet of er mensen zijn die hem kennen. Ja. We zijn heel klein begonnen, gaandeweg kregen we steeds meer steun van onder andere het ministerie van Binnenlandse Zaken. En kort geleden zijn wij ook de uitvoeringsorganisatie geworden voor een groot interdepartementaal opschalingsplan biobased bouwen. Als stotteraar vind ik het altijd erg knap dat ik dit in één keer uit kan spreken. wij gaan dus gewoon gemonitord worden, omdat wij ook gewoon doelen hebben afgesproken in ruil voor die middelen. Ja. Ik ben zelf niet zo van de monitoring, moet ik je heel eerlijk zeggen. Ik wil altijd vooruit. Ik ben eigenlijk continu aan het anticiperen op voortschrijdend inzicht. En dan is monitoring ontzettend irritant, want dat kijkt altijd terug. Ja. En dan kun je niet zo snel vooruit. En ik wil het echt sneller doen dan die 42 jaar. Alhoewel ik met mijn energietransitieprogramma, wat ik hiervoor gedaan heb, ook wel geleerd heb dat de lat te hoog leggen soms ook alweer belemmerend werkt. Dus, maar voortschrijdend inzicht vind ik wel belangrijk. En ik vind het ook wel belangrijk dat ik niet te veel geremd word door monitoring. Okay. Maar ik zou wel heel mooi vinden als we in 2030 50.000 hectare vezelteelt hebben staan en 1,6 megaton CO2 hebben gereduceerd samen met de boeren en de bouw. Ik hoop heel erg dat je dat in 2031 dan kan monitoren, want dan heb je inderdaad toch iets moois. Ja. Koen, tot slot aan jou ook. Die vraag, ik hoorde het al even, je noemde eenzaamheid, ook de sociale. Dat zijn natuurlijk heel moeilijke termen die je kan vatten in cijfers. En dat hoeft ook niet altijd. Maar misschien heb je wel een manier om ook dat soort dingen te registreren of om daar vat op te krijgen. Nou, het is natuurlijk wat de meeste ecodorpen ook melden aan de gemeente van wat de voordelen zijn van wonen in een ecodorp. De ecologische kant ook. Ecodorp Boekel bijvoorbeeld, die heeft in hun plannen een biodiversiteitsmonitor meegenomen. Die hebben dus een nulmeting gedaan en over 5 jaar kijken ze of wat zij beloofd hebben ook waar is geworden. In Ter Apel is een ecodorp waar de aardappelmeelfabriek stond. Dat was een afval. Vloeiveld van de aardappel. Dat is nu een bloeiend land geworden. Dus je kunt daar ook zien dat het niet alleen maar wonen is, maar dat het daadwerkelijk werkt aan de verbetering. Gaan we alles tellen en meten? Ik sluit me aan bij Jan-Willem. Maar het ervaren is ook al wat. Hè? Als je in plaats van op een vloeiveld van een aardappelmeelfabriek een bloeiveld staat. Ja. Mooi contrast om mee te eindigen. Ik denk dat jullie er allemaal aan werken op jullie eigen manier. Heel erg bedankt voor het delen van jullie verhaal. En als mensen nog vragen hebben, mogen ze jullie dan aanschieten straks. Tuurlijk. Ja? Gelukkig. Ja. Hierbij afgesproken. Groot applaus nogmaals voor Koen de Kruijf, Jan-Willem van der Groep en Janneke Hoekstra. Dankjewel. Ja.
Dank. En dan kondig ik alvast aan dat we na de column direct weer muziek van Tegenwind gaan horen. Want dan hebben we een korte break van ongeveer 10 minuten waarin iedereen even de benen kan strekken. Misschien zelfs een dansje kan wagen. Het kan ook gewoon voor de laptop thuis. En we hebben natuurlijk ook drank hierachter staan en op de verschillende tafels. Dus zorg ook dat je wat drank krijgt als je daar zin in hebt. Dan gaan we nu naar de column. En niemand minder dan Marcia Luiten, econoom en columnist bij de Volkskrant, zal de column hier voordragen. Maar niet nadat ze ook een daverend applaus heeft gehad. Marcia Luiten. Dankjewel, Nathan. Ja, laat ik beginnen met een bekentenis. Ik ben dus een van die mafkezen die 's morgens vroeg in het koude water springt en dan uren later daar nog blij over is. Zo ook vanmorgen, daar. Het donker trok net een beetje op en ik zwom door het water waar ik op woon. Als ik een dichter was, beschreef ik het glanzende eerste licht dat pastellen wolken in het water spiegelt. De nevel die dan van het weiland het water opkruipt. Schimmen van koeien achter het riet. En verderop een gezin zwanen, altijd in een strakke rij van 5. Het wit van de vader voorop lijkt uitgelicht. Zoals die beroemde boze zwaan van Jan Asselijn in het Rijksmuseum, die uit het donker opreist. Ik zwem in het schilderij van een oude meester. Ik ben deel van dat schilderij. Ik was altijd gelukkig dat ik zo dicht bij de stad midden in de natuur zat. Maar mijn romantische boerenland, dat veranderde op slag toen ik leerde wat raaigras is. Ineens zag ik een industrielandschap. Weliswaar groen, maar zonder kruiden. Met weinig insecten en nog minder weidevogels. En dan zou ik iemand willen vragen, hé, waar zijn de vlinders? En het zwemmen is soms niet zo lekker. Dan slalom ik tussen slierten groen drijvend slijm. De kleinere sloten in deze oude polder hebben allemaal een groen dek. Het was weer een warme zomer en in het water zitten te veel nutriënten. Te veel mest, dus de algen floreren. Aan de waterkant groeit alleen nog riet en wat gele iris. Allebei zijn dol op stikstof. Dus ik loop een beetje de Iceman uit te hangen in een fosfaatriool. Nergens in de EU is het water vervuilder dan in Nederland. Het drinkwater van 7 miljoen Nederlanders komt uit de Rijn of de Maas. Maar de concentraties pesticiden, chemisch afval en medicijnresten lopen alleen maar op. En dan wil ik iemand vragen, hé, waarom hebben we geen drinkbare rivieren? Vroeger gingen wij in de zomer naar de Zeeuwse kust. Dan zochten we kokkels en oesters. En nu mag je vis en schelpdieren uit de Westerschelde niet meer eten. Vol PFAS. En iets verderop, in de Alblasser Waard, gooien mensen nu de PFAS-eieren van hun eigen kippen bij het afval. Geen moer loosde er decennia die giftige stof. En al die jaren aten die mensen met smaak hun eieren. Net zoals geen moer de moestuinen rond Dordrecht vergiftigde. En bij Tata krijgen bovengemiddeld veel mensen kanker. En dan wil ik iemand vragen, hoezo? Hoezo kunnen die mensen hun eieren en tomaten niet meer eten? Ik zwom vanochtend door mijn sloot en ik dacht ineens aan Otto van Oudijk. Otto van Oudijk, Nederlands resident op Java en hoofdpersoon in het meesterwerk van Louis Couperus, De Stille Kracht. Van Oudijk is een moderne man, cool van denken. Hij voert een rationeel bestuur en moet niks hebben van het bijgeloof van de Indonesiërs. Als een nieuwe waterput moet worden gezegend, vindt hij dat bespottelijk. Hij heerst over de zichtbare dingen. Maar daaronder sluimert de stille kracht. Hij ziet de hurklopende Javaan. Onderdaniger kan niet, maar hij ziet niet diens verzet. En hij heeft geen gevoel voor de mysterieuze krachten van de heilige natuur. Nederland is de afgelopen decennia steeds uitgedrukt in bruto nationaal product, in cijfers die groei, inflatie en werkloosheid weergeven. Voor de kwaliteit van bestaan was geen parameter. De op de samenleving afgewentelde externe kosten van industrie, landbouw en verkeer werden niet gezien of niet relevant gevonden. Geen gevoel voor wat zich niet in geld of harde cijfers uitdrukt. De balans van de leefomgeving laat vandaag 2 dingen zien. 1. Onze leefomgeving ligt er toch best beroerd bij. En 2. De leefomgeving is een zwaarwegend politiek onderwerp.
Vanmiddag was ik in Den Haag bij de presentatie van het rapport van een adviesorgaan, belangrijk adviesorgaan van de regering, de WRR. Het heet Goede Zaken, naar een grotere maatschappelijke bijdrage van ondernemingen. Het werd aangeboden aan de minister van Economische Zaken en Klimaat. En in april kwam de Onderzoeksraad voor Veiligheid met het rapport Industrie en Omwonenden. En haar conclusie was: omwonenden worden onvoldoende beschermd tegen de schadelijke uitstoot van industrieën. Wie al deze rapporten leest, ziet dat er een grote omwenteling in gang is gezet. Maar die ommekeer gaat ook zo snel als de processie van Echternach. 2 stappen vooruit, 1 naar achter. Gisteren zei Ursula von der Leyen in haar State of the Union dat de belangen van boeren en de natuur nu toch maar tegelijkertijd moeten worden gediend. Iedereen weet weer hoe laat het is. Verkiezingstijd. En weer spelen electorale motieven de leefomgeving naar de achtergrond. Maar het verzet tegen vervuiling, vergiftiging, woningnood en het verslechteren van de natuur groeit. Onze leefomgeving blijkt essentieel voor de kwaliteit van bestaan. Want waar wordt een mens gelukkig van? Dat is geen zweverige vraag, daar is onderzoek naar gedaan. De mens wordt gelukkig van iets goeds doen. Van dingen samen doen met anderen. En de mens wordt gelukkig als hij in de natuur is. Louis Couperus kende die stille kracht van de natuur. En hij zag hoe de koloniale resident op Java die kracht verloochende. De moderne, koeldenkende Hollander, Hollander, die alles beoordeelde op winst en nut, die was toen al het toonbeeld van de mens vervreemd van de natuur. En die vervreemding ging ver terug, die begon bij het Oude Testament. Toen gaf God de eerste mensen een opdracht. Bevolk de aarde, ik praat niet altijd als God, maar nu probeer ik het even. Bevolk de aarde en breng haar onder je gezag. Heers over de vissen van de zee, over de vogels van de hemel en over alle dieren die op aarde rondkruipen. Nou, die opdracht tot onderwerping maakte de mens superieur aan al het andere leven. De laatste 400 jaar is de natuur gebruikt als een grondstof, als een productiefactor. Ze is geëxploiteerd en geplunderd. Louis Couperus liet zijn koloniale regent ten onder gaan. De stille kracht keerde zich tegen hem. En intussen wordt duidelijk dat de stille kracht zich ook tegen ons keert. En ze is ook niet zo stil meer. Als het moet, raast ze over ons heen. 2 maanden geleden was Polly, de zwaarste zomerstorm ooit in Nederland, gemeten. In Libië brak storm Daniel 2 dammen en kostte, waarschijnlijk, zo wordt gevreesd, 10.000 mensen het leven. De mens beschermen is de natuur beschermen. Want wij zijn die natuur. Ik ben het troebele water van mijn vaart. Ik ben deze tafel en ik ben de maan. Wij zijn allemaal dezelfde atomen. Ik ben sterrenstof, u bent sterrenstof. Wij zijn onze leefomgeving. Leefomgeving is een goed woord voor beleid en rapporten. En ik ben blij dat het gewicht daarvan zwaarder begint te wegen op de waag van Den Haag. Want de overheid is er om ons te beschermen. En dus moet de overheid de natuur beschermen. Maar omdat echte mensen niet leven in rapporten, kun je die opdracht ook anders verwoorden. De eenvoudigste bewoording voor wat mensen het meest nodig hebben. Iedereen heeft recht op een fijn en veilig thuis. En dan eerbiedigen wij ook vanzelf de stille kracht. Dank je wel. Heel hartelijk dank, Marcia Luiten, voor deze poëtische column, waarin ook het internationale en het dichtbij hier in Waterland, net ten noorden van Amsterdam, waarin dat allebei mooi vervlochten werd. We zien hier dat de band gaat klaarstaan. Dat betekent dat de 10 minuten pauze ingaan zodra de eerste noot geblazen wordt. Geef ze nog een groot applaus. Tegenwind!
Ja, beste mensen. Beste mensen, we zijn weer terug. We zijn nog niet live, maar we zijn wel over anderhalf minuut weer live. Mag ik u allen verzoeken om weer plaats te nemen? De livestream wacht op niemand. We gaan over 10 seconden verder. Dus neem plaats, dan kunnen we verder met het programma. In 4, 3, 2, 1 en ja, welkom terug allemaal. Fantastisch dat jullie alweer of nog achter de laptop zitten. Hier is heel veel gedanst in de pauze. Ik hoop bij jullie thuis ook. Er wordt ook veel gepraat, gesproken. Ik hoorde allemaal termen al hier dat het misschien wat lief is nog, dat we er nog een schepje bovenop kunnen doen. Dat gaan we ook in het tweede deel zeker doen. Daarvoor hebben we nog 3 onderdelen. We gaan eerst over tot een reflectie op wat we tot nu toe hebben gehoord. Daarna is er een dialoog met onze minister-president. En we gaan ook uiteindelijk het rapport overhandigen. En dan sluit Jan-Jaap van der Wal, de cabaretier, de avond af. In de tussentijd, in die eerste 2 delen, is er ook ruimte voor interactie. En ik merkte net al dat dat vrij goed ging. Dus laten we kijken of we dat vol kunnen houden en ook nog iets kunnen versnellen, zodat we nog meer mensen aan het woord kunnen laten daarin. Voor nu zou ik heel graag degene aan jullie voorstellen die de laatste keer dat de Volkskrant het checkte, was hij de meest invloedrijke Nederlander. Dat was die in 2019 en 2020. En daarna zijn ze van de weeromstuit gewoon opgehouden om dat te peilen. Dus dat zegt wel iets. Hij is natuurlijk ook directeur van SCP geweest. En nu als voorzitter van de SER is hij hier vanavond bij ons. Mag ik een groot applaus voor Kim Putters. Ja, dankjewel. En heel fijn om vanavond bij jullie te zijn. En nou ja, voelt ook nog een beetje als oud-planbureau-collega's natuurlijk. Dus ik wil jullie ook feliciteren met het rapport dat er ligt en het vele werk dat daarin is gaan zitten. Maar goed, er spreekt ook wel een hoge urgentie uit. Ik vond heel mooi hoe Marco Hekkert daarnet ook over van crisis naar missie sprak. En dat is eigenlijk ook waar ik mijn reflectie bij zou willen beginnen. Want ik zie toch om mij heen, ook in het Haagse en ook in de polder, en ik kom zo natuurlijk wel even op de rol van de polder, in toenemende mate een bewustzijn dat het van crisis naar crisis rennen niet de oplossing gaat bieden voor de grote transities waar we mee te maken hebben. En zeker de indringende plaatjes die we daarnet over zagen, dat we ook die langjarige gestructureerde aanpak niet krijgen als we iedere keer korte termijn crisis oppakken en op moeten pakken. En de balans voor de leefomgeving die laat die urgentie volgens mij heel erg zien. De tijd van geitenpaadjes is ook gewoon voorbij. En winst is dan misschien ook dat steeds meer mensen dat zien, ook in politiek Den Haag. Er zijn eigenlijk geen uitwegen meer.
Tegelijkertijd, en ik was blij dat ook dat even voorbij kwam, is er te midden van die boodschap ook wel optimisme en hoop nodig. Dus dat is ook voor een deel wat ik hier vandaag toch zou willen brengen. We hebben stip op de horizon nodig. We hebben een doel nodig om naartoe te bewegen. En ik kom er zo even op terug, ook het pad daar naartoe is van belang. Maar er gebeurt ontzettend veel. Er zijn heel veel nieuwe technologieën die ons winst kunnen bieden. Dus de mindset van mensen gaat om. Bedrijven zijn er bewuster mee bezig. Het is niet goed genoeg, maar ik denk dat er voldoende is om ook hoop en optimisme aan te ontlenen. Maar wat crises natuurlijk doen, is dat ze de korte termijn en de korte termijn acties vaak overschatten en de lange termijn effecten onderschatten. En die korte termijn acties die hebben dan vaak te maken met geld. Korte termijn reparatie, er is een probleem en we zetten er een programma op of we hebben daar een zak met geld voor. Terwijl de lange termijn effecten, waar heel vaak ook de leefomgeving mee te maken heeft, een veel langjariger aanpak vragen. Het geldt ook voor de sociale kant. Want de impact, ook van jullie werk en domein, op bijvoorbeeld sociale ongelijkheid en verschillen tussen regio's in Nederland, is enorm. Dat zien we misschien niet meteen vandaag, maar als we niets doen, weten we zeker dat het over 10, 15 jaar nog sterker is geworden. Dus er is een ambitieus, stabiel en faciliterend overheidsbeleid nodig om die crisis te vermijden en aan langjarige transities te werken. Dus die boodschap van jullie, die ondersteun ik volstrekt. We moeten vandaag de vraag stellen, in wat voor land willen we in 2040, 2050 wonen, werken, ondernemen, zorgen, samenleven. En het positieve vind ik dat ook steeds meer mensen, overheden, bedrijven exact met die vraag bezig zijn. Eigenlijk zijn we aan het leren om goede voorouders te zijn, om eigenlijk onszelf de vraag te stellen, hoe zal de volgende generatie er naar kijken wat wij vandaag gedaan hebben om die transities aan te pakken. En ik zei al, het positieve is dat daar steeds meer aan gewerkt wordt bij de overheid, bij het bedrijfsleven en in de samenleving. En daar zullen we ook de samenwerking steeds meer op moeten zoeken. En het zal jullie niet verbazen dat ik vanuit de polder die samenwerking heel sterk bepleit. Ik wil daar, voordat ik daar verder op inga, daar ook nog iets anders aan toevoegen. Want op alle vraagstukken, of het over klimaatverandering gaat, of over digitalisering, of over sociale ongelijkheid, zitten we wel heel vaak in gepolariseerde debatten. En dan hoor je voorstanders en tegenstanders. Nou, ik kan jullie vertellen, dat kan ik hier in een planbureauomgeving zeggen. In mijn 9 jaar bij het Sociaal en Cultureel Planbureau heb ik wel heel erg geleerd dat er een grote groep mensen tussen die uitersten in zit, die heel realistisch en genuanceerd denkt, heel graag mee wil werken aan oplossingen, maar zich soms ook gewoon weg in een kamp gedrukt voelt, voor of tegen. En zo simpel zit de wereld natuurlijk niet in elkaar. Dus ik denk voor het nadenken over de aanpak van transities, dat we juist ook dat stillere midden moeten zien te bereiken in het bedrijfsleven, burgers, maatschappelijke instellingen. Nou, dat is ook wat wij met de SER proberen. En dan kom ik ook bij de waarde van het met elkaar sluiten van akkoorden, want dat was de vraag die het PBL aan mij stelde. Kijk, de SER is er ook voor ons algemeen belang. En natuurlijk zitten er belanghebbenden van werkgevers, werknemers in de SER, onafhankelijke kroonleden. Maar wij hebben ook onder mijn voorganger in de afgelopen jaren het spectrum ontzettend verbreed. Denk aan het klimaatakkoord, daarvoor gelopen was het energieakkoord, waar de natuur- en milieuorganisaties en anderen nadrukkelijk meegesproken hebben. We hebben een jongerenplatform. Volgens mij is dat in Den Haag nog steeds de enige plek waar breed alle jongerenorganisaties, van de mbo-jongeren, studenten tot de jonge klimaatbeweging, met ons meepraten. Nou, inderdaad, het gaat niet snel genoeg, maar we zetten dus ook in het praten met de samenleving, ook bij de SER, stappen naar die verbreding. En dat is belangrijk voor die akkoorden. Want ja, waarom zou je akkoord willen sluiten? En zeker ook naar de column van Marcia denk ik van, oh jee, er komen wel hele grote dingen op ons af. En ik weet dat de polder dan ook soms geassocieerd wordt met traagheid. Misschien te kleine stapjes. We zouden grotere stappen moeten zetten. Maar ik ga jullie toch een positieve boodschap daarover vertellen. Het voordeel van het met elkaar akkoorden sluiten is dat je maatschappelijk draagvlak hebt. Dus hopelijk ook de versnelling aan kunt brengen in het uitvoeren van maatregelen. En ook, we doen dat met mensen uit de praktijk, met achterbannen, dat we zo min mogelijk onuitvoerbare maatregelen met elkaar op tafel leggen. En onuitvoerbare kwesties
in ieder geval uitfilteren met elkaar wat de voor- en nadelen daarvan zijn. Dit betekent niet, want ik hoor ook de kritiek in politiek Den Haag, soms van ja, maar moeten wij dan tekenen bij het kruisje van akkoorden? Nee, mijn opvatting is dat politiek draagvlak en maatschappelijk draagvlak samen op moeten lopen. Het kan nooit zo zijn dat het parlement moet tekenen bij een kruisje van een akkoord. En het is niet een extra hoepel voor de polder om door langs dat parlement te gaan. Maar tegelijkertijd moet de politiek zich ook realiseren dat wanneer wij met maatschappelijke organisaties praten, dat we dat ook niet in het luchtledige doen. Er is wetgeving, er zijn akkoorden al eerder gesloten, er zijn regeerakkoorden. Dus het is ook niet zo dat de politiek daar totaal geen sturing op heeft. Het gaat om de goede dialoog tussen politiek en maatschappelijk draagvlak. En ik heb 5 randvoorwaarden voor mezelf opgesomd, waaronder ik denk dat in de komende jaren, zeker bij de grote transities waar jullie ook over spreken, maatschappelijke akkoorden een positieve rol zouden kunnen spelen. Eerste randvoorwaarde. Maatschappelijke akkoorden kunnen niet zonder politiek vertrouwen. En dat politiek vertrouwen, dat krijg je alleen als je je kennisbasis op orde hebt. Fijn om hier vanavond bij jullie te zijn. En zo hebben we meerdere kennispartners. Dat we ook daadwerkelijk laten zien dat we in het algemeen belang van Nederland uiteindelijk bij elkaar zijn gekomen. En niet specifieke sectorbelangen. En in de derde plaats dat we echt serieus die dialoog niet alleen met de samenleving, maar ook met de politiek aangaan. Dat zijn volgens mij de ingrediënten waaronder de politiek ook vertrouwen kan hebben in maatschappelijke actoren. Dat is 1. 2. Kijk, de polder in Nederland, en dat benadruk ik graag heel erg, is veel meer dan akkoorden. Het is een platform voor overleg, voor advisering. We zijn betrokken bij de cao-tafels, bij opleidingen en onderzoek. En we zijn eigenlijk continu bezig om die dialoog veel breder te trekken. En wat misschien wel het belangrijkste wordt bij de transities in de komende jaren, ik probeer vanaf de dag dat ik bij de SER ben overal te zeggen, de dag na de handtekening zijn wij er nog steeds. Dan zitten we weer aan tafel. Natuurlijk gaat er van alles mis in de uitvoering van maatregelen. Natuurlijk gebeuren er onverwachte dingen in transitietijd. Maar dan moet je erop kunnen rekenen dat wij opnieuw met jullie om de tafel gaan om ook dan weer te kijken wat zijn de beste oplossingen. Dus het stopt niet bij mij, wat mij betreft, bij een akkoord. Dat is de tweede belangrijke randvoorwaarde. De derde, en dat kwam ook vanavond voorbij, is dat het wel moet gaan om rechtvaardige transitie. Er is natuurlijk een heel debat daarover, maar daar moet het natuurlijk over gaan. De Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid heeft ook nog niet zo lang geleden een mooi rapport daarover uitgebracht, over rechtvaardig klimaatbeleid. De eerlijke verdeling van lusten en lasten, ook in de tijd en tussen generaties. Als het daar mis zit, dan verlies je elk draagvlak. In een maatschappelijk akkoord, maar ook in een politiek akkoord. Dus dat is wel de derde belangrijke randvoorwaarde. De vierde is dat dat alleen maar lukt als we daadwerkelijk vanuit bredere welvaart denken. Dat zal moeten. Het met elkaar oplopen van ecologische belangen, economische ontwikkeling, welvaartsontwikkelingen en ook de sociaal-maatschappelijke kanten daarvan. Het werd vanavond al gezegd, een toename van het bruto binnenlands product betekent niet dat iedereen beter af is en gezonder wordt en ook niet dat de kwaliteit van de leefomgeving verbetert. En dat kan nog veel beter in balans gebracht worden in ons land. Ten aanzien van de leefomgeving, maar ik zeg ook vaak ten aanzien van de sociale kant ervan. En daar zelf vind ik toch bijvoorbeeld de landbouw wel een mooi voorbeeld. En ik sla het nu wat plat. Maar ja, de landbouwkwestie gaat natuurlijk over meer dan stikstof, koeien en gronden. Dat is ook een sociale kwestie. Het gaat over gemeenschappen, families, regio's, over leefbaarheid, over verbinding met ketens van winkeliers en vrijwilligersorganisaties. Het gaat over gemeenschappen. Dus zolang we ook niet de landbouw als een sociale kwestie nadrukkelijker op de agenda zetten, denk ik dat het ook moeilijk wordt om echt tot gedragen oplossingen te komen. En dan mijn laatste randvoorwaarde om dit goed te laten lopen, is dat het van belang is dat iedereen ook gelijkwaardig mee kan praten. Iedereen ook gelijkwaardig aan tafel zit. Dat is nog iets anders dan per se allemaal mee moeten beslissen. Maar je moet wel gelijkwaardig aan tafel zitten en de dialoog aan kunnen gaan. Ja, wij hebben dat bijvoorbeeld bij het klimaatakkoord, hebben we niet alleen gedaan als SER, maar ook destijds bij het preventieakkoord in ieder geval geprobeerd te doen. En wat wij in het afgelopen jaar bij de SER gedaan hebben, en die hoop ik binnenkort vast te stellen, is dat wij, ja, we noemen dat maar even als werktitel, een menukaart participatie en representatie. Dus wij hebben de manieren waarop we participatie uit de samenleving vorm willen geven, gaan wij verankeren in ons werk om er nadrukkelijk een plek te geven, ook aan ja, diegenen die misschien nu niet mee kunnen praten. Nou, dat zijn wat mij betreft de randvoorwaarden. En dan wilde ik overstappen van hoe komen we daar dan? Wat moeten we dan doen? Nou,
Twee dingen wil ik er uitlichten. Ik denk in de allereerste plaats, en dat heeft ook de directeur van het PBL wel benadrukt, ja, we hebben toch een lange termijn visie nodig. Als je echt vanuit transitiedenken kijkt, dan moet je een wenkend perspectief neerzetten, een doel neerzetten waar je uit wil komen. En ik zei aan het begin al, ik vind, dat wil ik toch wel herhalen, ook nu de minister-president hier zit, en er worden goede stappen gezet. Laten we erop meeliften. Als je kijkt naar wat het ministerie van Economische Zaken op dit moment richting 2040 aan het doen is, ik vind dat de sociale kant daar nog steviger in kan. De arbeidsmarktvraagstukken, misschien ook de leefomgevingsvraagstukken. Maar er wordt een aanzet gedaan waar volgens mij wij met z'n allen vanuit breed welvaartsperspectief op in kunnen stappen en mee kunnen doen. In ieder geval zullen wij als SER daar een bijdrage aan willen leveren, dat dat lange termijn verbindende verhaal er komt. Maar dat is niet alles. Want steeds meer realiseer ik mij, dat is leuk, een stip op de horizon. En het is mooi om een beeld van 2040 te hebben. Maar we hebben realistische, ja, een containerwoord misschien, maar realistische transitiepaden nodig. We hebben het al een keer als SER gedaan. In de voorlopen van het proces rond het landbouwakkoord, het is jammer genoeg niet voldoende in het akkoord terechtgekomen, heeft de SER een verkenning gemaakt welke transitiepaden voor de landbouw er zou kunnen zijn. Dus dat gaat niet alleen over de doelen waar we uit moeten komen, maar wat is voor de boeren het pad om er te komen? En we hebben er een zevental op een rij gezet, onder andere hoe voor die boeren om tot biologische landbouw te komen, maar ook voor die boeren die de nadruk op natuurherstel willen leggen, of boeren die juist naar een meer andere soortige functie van recreatie willen of zorg. En zo hebben we er een zevental paden. En ik denk wel dat we dat moeten gaan doen. We moeten met elkaar oplopen, ondernemers, burgers, instellingen perspectief geven. En als het even misgaat, zei ik daarnet al, dan vind ik dat we er ook met z'n allen moeten zijn om bij te sturen. En dan is die handtekening onder een akkoord niets waard als je dan niet ook weer met elkaar om de tafel gaat. En zo zullen we het moeten doen, want er zijn denk ik vandaag niet meteen kant-en-klare oplossingen om het anders te doen. Nou, ik sluit af. Uiteraard is het belangrijk wie welk deel bijdraagt en welke verschillen we rechtvaardig vinden tussen groepen, tussen regio's en wie de lusten en de lasten draagt. U had het misschien niet in de gaten, maar wat ik heb geprobeerd te doen in mijn verhaal is in feite in te vullen wat in mijn ogen een vernieuwd sociaal contract is. Daar gaat het eigenlijk om. Dit zeg ik niet uit politieke motivaties. Maar gewoon weg. Luisteren heel veel mensen en media mee. Maar ik meen het heel serieus. Het gaat over de rechten en plichten die wij jegens elkaar, de overheid, bedrijfsleven, wij als burgers, maar ook jegens onze leefomgeving hebben. Daar gaat het over. Waar kunnen we op rekenen bij elkaar? En de politiek zal zich uit moeten spreken over hoe je rechtvaardigheid en solidariteit daarbij wil invullen. Maar in de kern gaat het daarom. De betrokkenheid tussen burgers, samenleving, bedrijven, een betrouwbare overheid, maar ook, ja, wat is de basis waar we niet doorheen willen zakken op sociaal gebied, maar ook op ecologisch gebied. In feite zijn dat de nieuwe afspraken die we naar de toekomst moeten maken. En ik ben ervan overtuigd dat je er met alleen politiek draagvlak niet komt. We hebben maatschappelijk draagvlak nodig en daar willen wij in ieder geval aan bijdragen. Tot slot, ik denk dat we op een kruispunt staan. Willen we een versterking van een vechteconomie, waarin we de schaarse ruimte, tijd, middelen, menskracht bevechten? Of willen we een versterking van de aloude overlegeconomie die Nederland zo lang al kent? En het zal u niet verbazen dat ik voor dat laatste ben en dat ik dat ook als basis van het sociaal contract zie. Ik heb geprobeerd u daar randvoorwaarden te noemen waaronder ik denk dat dat zou kunnen werken. Wij pakken die handschoen graag op en ik hoop ook samen met het BBL. Dank jullie wel. Dank. Dank. Of de heer Vlaatinger. Dank Kim Putters. De tijd maximaal benut. Dus de dialoog, dat gaan we nu in het volgende blok zeker hier realiseren. Het zal de meesten niet ontgaan zijn. Demissionair minister-president Mark Rutte is aangekomen en hij zal ook zijn licht hierop laten schijnen. En hij heeft gezegd, ik ga niet reflecteren en presentatie houden. Ik wil met de zaal in dialoog. En ik wil hem eerst uitnodigen op het podium om daarna de dialoog te starten. Mark Rutte. Dank je. Super. Ja,
Allereerst welkom, ja, uiteraard. Dankjewel. U heeft gezegd, ik wil heel graag de dialoog aangaan. Ja, anders krijg je weer zo'n toespraak van een politicus, toch? Ja. Nou, ik was even bang dat u dacht, we gaan die 100 dagen tour van Balkenende even overdoen. Nee, vreselijk. Dat is luisteren. Nee, we gaan praten. Nee, luisteren geloof ik niet, maar wel in gesprek. En naar elkaar luisteren. Ja. Maar Balkenende ging dan 100 dagen alleen luisteren. Dat, niet hij hoor, maar dat kabinet. Dat werkt niet. Precies. Ja. Wat maakt dan deze conversatie, die dialoog die we gaan hebben, tot een succes? Wat moeten we wel en niet doen? Even een paar kaders. Nou ja, kijken of je een beetje uit de schuttersputjes kunt komen. Iedereen zal dit belangrijke onderwerp heel erg benaderen natuurlijk vanuit toch vaak vaste overtuigingen. Van, ja, het heerlijke, Kim en ik hebben de afspraak dat we altijd samen overal optreden. Ja. En Kim dan vaak voor mij. En de kracht ook van zijn verhaal is weer dat hij laat zien dat dit land gebaseerd is op overleg. En dat inderdaad politiek draagvlak, het is een democratie, dus daar begint het mee als je wetten wil maken. Maar wil je het land vooruit helpen en snelheid maken, dan heb je ook maatschappelijk draagvlak nodig. En ik denk als we dat slim doen en een onderscheid kunnen maken tussen de korte termijn, inderdaad de transitiepaden, het vreselijke woord, er is nog geen betere term voor, en uiteindelijk het lange termijn doel, en je kunt die drie met elkaar verbinden, dan kun je een heel eind komen. Dus het transitiepad in plaats van het geitenpad, zou je kunnen zeggen. Ja, het geitenpad, bij veel transitiepaden zal ook een geitenpadje horen, maar omdat we in dat land altijd, het wordt nooit helemaal mooi. Ja. Dat is natuurlijk het leuke van een democratie, je krijgt nooit de perfectie. Ja. Moet je naar Noord-Korea, maar als je gewoon echt uiteindelijk maatschappelijk draagvlak wilt, dan zullen het altijd een beetje rommelig blijven, als je er maar komt. Okay. Ik zag heel even een krantenkop van morgen vormen, maar we gaan naar de vraag die u heeft ingediend. Kleine verrassing, we hebben al die vraag gesteld. Dus we kunnen een vliegende start maken. Ja. We gaan eerst kijken naar de eerste vraag op Mentimeter, want dan weten we ook met wie we hier te maken hebben. Dit is het beste resultaat. Even heel kort kijken. Ja. We zien wetenschap, studenten zijn aanwezig, rijksambtenaren. Anders, onder andere netbeheerders zijn hier aanwezig, iemand van de provincie zelfs. Bedrijfsleven, gemeenteambtenaren. Ja, is mooi. Wie is hier van de politie? Het was anoniem. Het wordt nog erger. De tweede vraag, dat was natuurlijk, heb je wel eens geprotesteerd? Zou u protesteren voor een leefomgeving? Nou, heel veel mensen, mij niet zien, nooit. Een paar mensen protesteren tegen alles, maar een hele grote groep zegt wel eens deelgenomen. En dat kan zowel voor of tegen een thema zijn. Dus je kan voor natuurlijk windmolens protesteren, maar ook tegen. Dus dat weten we niet. En een heel grote groep die zegt misschien over een tijdje. Misschien een eerste reactie op dit beeld? Ja, nou, in ieder geval een samenleving die niet ingedut is. Ja. Toch? Dat is belangrijk. Ja. Die het niet onbewogen laat. Nee. Dat vind ik wel mooi. Precies. En eigenlijk. Toen hebben we de vraag gesteld die we misschien 10 jaar geleden hadden moeten stellen. Dat is deze vraag. In welke leefomgevingsthema's moet Nederland naar uw mening de komende jaren de grootste stappen zetten? 440 responsen, dus het leeft. En de grootste woorden die zijn het meest genoemd. Klimaat en biodiversiteit. Klimaat en biodiversiteit. Ja, grote verrassing? Nee. Maar je ziet wel heel veel anderen ook eromheen. Inderdaad, wat ik er ook absoluut uit zou halen is natuurlijk vervoer en woningbouw. Ja. En ik hoorde netbeheerders zijn het hele vraagstuk van de netcongestie. Er moet ontzettend veel gebeuren om ervoor te zorgen dat we ook voldoende elektriciteitsvoorziening houden die we weer nodig hebben voor de grote aanpak van de veranderingen. Ja. Dus dat zit hier allemaal in, denk ik. En terecht. Als u één woord mag kiezen, hoeft niet het grootste woord te zijn waarvan u zegt, daar wil ik het gesprek over starten. Dan gaan we daar beginnen en dan kijken we niet wie dat getypt heeft, maar wie daar iets over wil zeggen. Ja, dat zijn natuurlijk toch de twee grootste waar we voor vanavond bij elkaar zijn. Dat zijn klimaat en biodiversiteit die onder druk staan. Dus het zou raar zijn die er niet uit te halen. Oké, goed. Als iemand, het hoeft geen vraag te zijn, het mag ook een opmerking zijn. Begrijp ik dat goed? Ja, dan ga ik nu de vloer openen. We houden het wel natuurlijk netjes en we zorgen ook dat het kort en to the point in de microfoon gezegd wordt. En dan wil ik vragen wie als eerst iets over klimaat en of biodiversiteit wil zeggen. Ik zie hier een hand omhoog gaan. De microfoon komt razendsnel naar u toe. We hebben ook afgesproken, eerst even uw naam, eventueel organisatie en dan uw vraag of opmerking. Mijn naam is René Brouwer en ik ben zelfstandig ondernemer hier in Amsterdam. Wat doe je? Wat voor bedrijf heb je? Ik heb een videobedrijf. Ah. En, een videobedrijf? Een videobedrijf. Okay. Ik ben zelfstandig filmmaker. Ja. Mijn vraag gaat over het klimaat. Ik heb begrepen, corrigeer me als ik het verkeerd zeg, maar dat Extinction Rebellion voortdurend fossiele subsidies noemt, dat een eerder kabinet gezegd heeft dat dat in 2017 afgebouwd zou zijn. Dat is niet afgebouwd. Hebt u ergens in uw hoofd een jaartal? Nee, maar er gaat natuurlijk heel veel misverstanden rond de fossiele subsidies. Alsof dat ook allemaal subsidies zouden zijn aan Shell of aan BP. Dat is natuurlijk niet zo. Ja, maar dat is het ook niet altijd. Dat heeft er ook mee te maken dat heel veel grondstoffen niet zomaar kunnen worden vervangen door andere grondstoffen. En dat je daarom nog echt wel een tijdje door moet. Wil je bepaalde producten maken, kun je niet morgen van al die producten af.
Dus ook daar geldt weer een transitie. En dat zit ook achter die subsidies. Dus het is niet zo dat het allemaal per se gaat. Want onze, eerlijk gezegd, als ik ga tanken, is niet echt veel subsidie op de benzineprijs. Ja, we hoorden eerder niet. Ook dat we het de hoogste benzineprijs van de wereld zo'n beetje. Ja. Even met de microfoon alstublieft. Dan kan iedereen het horen thuis ook. Ogenblikje. Ja. Ik hou het ook heel kort hoor, maar u weet de voorbeelden over de kerosine die niet belast is. En, wat is die belast? De kerosine die niet belast is. Nee, goed, zo zijn er talloze. En in hoeverre is de overheid op dit moment op een kleine manier de goede kant op aan het duwen en met heel veel kracht de verkeerde kant? Volgens mij is degene die de discussie is gestart over die fossiele subsidies, heeft een hele knap frame neergezet. Wat voor mij echt niet klopt, want ook kerosine is natuurlijk geen nationale discussie. Je kunt niet zomaar als Nederland alleen daar iets op gaan doen. En nogmaals, als je kijkt wat het hier kost om auto te rijden, dat is wel het duurste van de hele wereld zo'n beetje. Dus we hebben echt geen overdreven subsidies. Je moet wel kijken waar je dingen vanuit de overheid fiscaal steunt, als dat het geval zou zijn, die tegenwerken aan je maatschappelijke doelen. Dat is volstrekt helder. Dat zal ook iedereen vinden. Okay. Maar het beeld is natuurlijk niet neergezet van de overheid maakt 37 miljard per jaar een Shell over. Dat is echt niet zo. Nu horen we het niet meer. Ook daar geldt, als je natuurlijk bezig bent met die klimaatverandering aanpakken, dat je heel kritisch moet kijken wat werkt wel, wat werkt niet. Ja. Alleen wat ik zo jammer vind, en dat maakt het zo moeilijk, en dan kom je ook snel in die maatschappelijke en politieke tegenstellingen, is dat het allemaal zo'n framingoorlog wordt. Ja, en heel slecht nieuws, dit land zal nooit de linkse meerderheid krijgen. Dan zal altijd de rechtse meerderheid daar zich tegen verzetten. Dat gaat nooit gebeuren, denk ik. Het is geen VVD-clubhuis. Nee, dat is mijn verwachting. Gewoon politieke verwachting. Ja. Dus wil je eruit komen, dan moet je voorkomen dat je in die frames terechtkomt. Ik ben heel benieuwd naar de volgende vraag. We kunnen het thema biodiversiteit ook... Een beetje leuke avond hebben. Daarachterin zie ik een hand de lucht in gaan. Graag ook... naam. En we spreken af dat we één vraag stellen en niet nog twee keer reageren. Dan wordt het te veel een debat. Ja, Saskia Kluit, onder andere voorzitter van Rover. Ja. U zei net, de autorijden is het duurste, maar openbaar vervoerreis wordt pas echt duur. 20% prijsstijging. Ja. Zeer belangrijk voor klimaat, biodiversiteit, stikstof. Eens. Wat gaan we daaraan doen? Nou ja, wat is jouw suggestie? Want ook daar... Je zit natuurlijk met een enorm probleem. En dat is dat we ontzettend moeten investeren de komende jaren om onze mobiliteit duurzaam te krijgen. Dat gaat niet vanzelf. En dat heeft ook te maken met meer openbaar vervoer en dat aantrekkelijk maken en ervoor zorgen dat het echt een alternatief is. Daar doen we natuurlijk al heel veel aan. Maar als je kijkt wat de overheid nu al uitgeeft aan gezondheidszorg, onderwijs, noem maar op. Hè, gewoon de totale druk van de overheidsuitgaven op de economie. Zie ik nul ruimte om de komende jaren te gaan zeggen... we gaan nog eens extra subsidiëren op openbaar vervoer. Dat gaat niet gebeuren. Dat verwacht ik gewoon in mijn nieuwe kabinet niet. Uw eigen ambtenaren hebben natuurlijk allerlei fiscale regelingen voorgedragen... waar we op kunnen bezuinigen. Hè. 17 miljard is er nodig, maar er staat 56 miljard... in de voorstelling van eigen ambtenaren. Dus ik kan best wel helpen om een paar regelingen... te vinden waar we het uit kunnen betalen. Er moet natuurlijk gewoon geld bij, net zoals dat we dat voor de accijnzen ook hebben gedaan. Het openbaar vervoer is superbelangrijk voor mensen met een kleine portemonnee, voor mensen die niet een ander vervoer hebben. Eens. En het zijn echt absurde prijsstijgingen dat als je het hebt. Dat ben ik zeer met je eens. Alleen maar dan moeten we er wat aan doen. Maar als we het eens zijn, moeten we het oplossen. Maar ook met een bezuiniging, want weet je, dan wordt er gezegd... Ik heb natuurlijk vanaf 2010 hebben we in totaal 53 miljard omgebogen om de economie weer gezond te krijgen. Dat is met zoveel maatschappelijke pijn gepaard gegaan. En aanvankelijk een stijging van de werkloosheid. En een minder geld voor cultuur. Wel alles en nog wat. Om er uiteindelijk voor te zorgen dat het land economisch weer goed voor kan te staan. Dus denk niet te licht dat ook die 17 miljard van die studiegroep begrotingsruimte binnen 8 jaar, dat je die even realiseert. We geven nu 100 miljard per jaar uit aan de gezondheidszorg. Als we niks doen, stijgt dat naar 150 tot 200 miljard tegen 2030. Dat is 20% van onze economie. Dat zijn ontzettend grote vraagstukken die we onder controle moeten krijgen. Dus... We kunnen nu natuurlijk zeggen, hier in deze bijeenkomst... belangrijk extra geld voor openbaar vervoer. Ik ook voor iedereen. Ja. Maar de vraag is wel waar het vandaan. Nee, misschien kun je ook een vraag omdraaien door te zeggen, wat levert het op? Want als mensen uiteindelijk eenzamer worden omdat ze niet meer het openbaar vervoer kunnen... of ze worden minder fit, dan is het een beetje kip-of-ei-discussie natuurlijk. Ja, maar ja, de kost gaat voor de baat uit. Ja, natuurlijk. Maar zo reken je natuurlijk niet. Want dan is het dat is natuurlijk het verhaal van de inverdieneffecten. En helaas, ik heb nog geen ambtenaar gezien op financiën die meerekent. Oké. Okay. Nou goed, dan moet die ambtenaar misschien nog geboren worden. Achterin zie ik een vraag. Ook misschien relaterend aan een van de onderwerpen die we hebben geselecteerd samen. En dat is vrij makkelijk, want als je zelf iets hebt ingetypt, dan kun je dat natuurlijk noemen. Maar het leuke is als je iets anders noemt. En zijn er hier ook nog reacties? Ja, ik zie daar nog een hand. Maar eerst daar achterin. Ja, ook uw naam graag. Dick van Elk, grootouders voor het klimaat.
Wij zijn verslaafd bijna aan geld en aan een systeem waarin we uiteindelijk naar geld alles terugrekenen, want dat is makkelijk te doen. Ja. Als je alles terug zou rekenen naar Joule, dan wordt het een stuk makkelijker. Niet voor de economen, of eigenlijk wel, want dat zijn de mensen van onze huishouding, maar niet voor de financiële economen. En dat is hoofdzakelijk waar we de laatste pakweg 20 jaar mee bezig zijn geweest. En we maken daarbij twee fouten. We zijn te eenzijdig. En als we kijken naar wat de natuur ons biedt, die biedt ons alles wat we nodig hebben. Energie en materialen. En als we van daaruit gaan denken, dat is wel radicaal anders, maar goed, dat moeten we. Of we dat nou vroeger of later doen. Het kost ons de kop uiteindelijk als we doorgaan zoals we nu bezig zijn. Okay. En ik zie in het beleid best veranderingen, maar in de operatie zijn we nog minstens 20 jaar bezig om de zaak echt te veranderen. Okay. En ik ben heel benieuwd naar de reactie. Daar ben ik het mee eens, eerlijk gezegd. En daar zat ook mijn opmerking begin dat het risico is dat we de perfecte plannen maken. We gaan nu natuurlijk volgend jaar bevallen van een plan voor klimaat 2050. Moet allemaal gebeuren, daar geen discussie over, daar heb je allemaal nodig. Dat we vervolgens, om maar even opnieuw het verschrikkelijk lelijke woord van transitiepaden te gebruiken, over transitiepaden praten. Ik denk niet dat iemand buiten deze zaal snapt waar we het dan over hebben, maar wij begrijpen hier met elkaar waar het over gaat. Maar het begint natuurlijk ook mee, wat ga je nu doen? Of zoals mijn collega op het ministerie dan zegt, hoe gaan we de olifant opeten? Begin met kleine hapjes. Welke collega zegt dat? Mijn collega Dominique hier vooraan. Een van de adviseurs op AZ. Okay. Die weet dat ik in beelden denk. Dus die zei, je moet en olifant. Hoe eet je een olifant op? Dat doe je met kleine hapjes. Okay. En er zijn natuurlijk kleine hapjes die we op dit moment aan doen zijn. Mag ik één voorbeeld noemen? Ik was natuurlijk in India voor de G20 en daarna in Bangalore stap met 10 miljoen inwoners in een deelstaat met 70 miljoen. Een van de kleinere deelstaten van India. Inmiddels het bevolkingrijkste land van de wereld. Zal tegen 2030 de derde economie van de wereld zijn. En daar spraken wij op een gegeven moment over onze ambitie in dit land om een groene waterstof-backbone te maken. Hoe zorg je ervoor dat onze grote industrie, of dat nou Dow of Shell of Eternit of Tata en Sabic, dat die grote chemische clusters en die staalindustrie, dat die hier blijft en niet weggaat vanwege de banen. En als ze wel weggaan, dan gaan ze ergens anders zitten vervuilen. Hè? De CO2-lekkage die je dan krijgt. En, waarom zou je dat doen? Er wordt nee geschud daarover. Nee, dat zal vast. Maar daarom even te zeggen. En waar we dus mee bezig zijn, dat is nou zo'n eerste stapje. Is een coalitie bouwen van Oman via Namibië, Zuid-Afrika, Marokko tot en met inderdaad zelfs India. Om ervoor te zorgen dat je technologisch en qua leveranties, als het gaat om die groene waterstof, die backbone kunt bouwen. En dus die industrieën kunt laten draaien op een manier dat je geen CO2 uitstoot. Ik vind dat spannend als dat lukt in Nederland. Wat mij betreft, maar dat zeg ik even niet van het kabinet uit, maar persoonlijk kan ik me ook voorstellen dat dat roze waterstof is. Dus met kleine kerncentrales, mag voor mij ook. Maar vooralsnog hebben we het over groene waterstof, dus vanuit lucht en vanuit wind en zon. Ja. En dan kun je dus als land voorop lopen. En dat is nou zo'n voorbeeld waar we begonnen zijn. Ander is een klein dingetje, toch belangrijk, die piekbelasters. Weer heel veel discussie over, zijn ze wel piekbelasters of niet? Nee, niet alleen. Hè. Ze dragen natuurlijk ook bij aan de nationale stikstofdeken, weet ik. Maar natuurlijk is er ook een effect op de nabijgelegen natuurgebieden. Daar is nou gelukt, eindelijk, hè. Ja, vertragen, want het kabinet valt, maar toch dat we nu met 500 bedrijven in gesprek zijn om te stoppen. Op een fatsoenlijke manier. Dus er zijn dingen die gebeuren, even los van alle grote plannen die we maken. Ja. Bodem- en watersturend. Het feit dat we nu echt bezig zijn om te kijken hoe zorg je ervoor dat je het IJsselmeer en het Markermeer ontlast door andere opvang te hebben voor zoet water. En dat we ook niet meer bouwen in diepe polders en in de uiterwaarden. Op al dat soort punten maken we absoluut sprongen voorwaarts. En andere landen kijken daarnaar. Maar we zitten ook wel met een land van extreem kleine omvang, met extreem veel mensen. Wat natuurlijk een enorme druk legt op al die vraagstukken. En wat vindt u in dat kader van zo'n initiatief als Grootouders voor Klimaat? Bent u daar ook trots op? Ik ben trots op elk initiatief, maar hier had ik niet van gehoord. Wat is het initiatief Grootouders voor Klimaat? Die zijn voor klimaat en grootouder. Nee, die zijn grootouders. Zoiets als arts en auto. Nee, ik denk het niet. Nee? Maar die zijn volgens mij betrokken en die denken verder dan hun eigen generatie. Fantastisch. En die willen de aarde, denk ik, doorgeven aan volgende generatie. Zeg ik het zo goed? Ja. Wil ik ook.
Eén moment, anders hoort niemand het. Dan moet het opnieuw. En daarna zag ik hier nog ergens een hand de lucht in gaan. Is het nog relevant? We hebben 6 jaar op het plein gestaan en we hebben ook 2 keer een gesprekje gehad. Maar dat moeten we voor de 3de keer hebben, voordat u weg bent. Ja. En dan kunnen we dingen nog uitspreken. Dan kunnen we goed afscheid nemen van elkaar. Nou goed. Afspraak maar staat. Ik ben nog niet weg, hè? Nee? U ook niet, zie ik al. Denkt u dat er tot een afspraak komt daarmee? Ja, tuurlijk. Oké, mooi. Goed. Staat op video. We gaan daar naar die vraag. Ik geloof niet dat ik veel keuze heb bij deze meneer. Nee, dus, dat klopt. Hi, ik ben Rikke Arnoud en ik ben een van die provinciemensen. Ja, hi. Durf bijna niet één te zeggen. Nee, ik hoop nog iets meer, maar er was net hier meneer uit Utrecht. Maar die is weg. Ja, die is weg. Ik sloeg even aan op de 100 miljard die u noemde voor investeringen in de volksgezondheid en de zorg. Ik werk aan het programma Natuur Inclusief voor Flevoland. Ja. En wij proberen dwarsverbanden te leggen met tussen natuur, biodiversiteit, dus daar komt dat thema, en andere beleidsterreinen. Nou zijn er studies dat je investeren in natuurbiodiversiteit, bijvoorbeeld in de stad, dat ontzettend goed is voor de gezondheid. En dat je daarmee op termijn ook de zorgkosten naar beneden kunt krijgen. Dus elke euro geïnvesteerd kun je misschien wel 3-4 euro besparen op de zorgkosten. Nu is het vaak zo dat je voor dat soort investeringen niet bij de gelden kunt die voor zorg gereserveerd zijn. Ik was benieuwd, hoe kijkt u naar dat soort schotten die daartussen zitten? En zou je dat op termijn kunnen doen, zodat je op de langere termijn die baten kunt benutten? Ja, daar ben ik zelf absoluut rekkelijk in. Maar ik zeg wel heel eerlijk, er is natuurlijk een risico met dat soort redeneringen. Want dan moet het wel absoluut bewezen zijn. Want als dat niet absoluut bewezen is en je zou er heel veel geld aan uitgeven, prima. Maar je doet dat door extra te lenen en dat geld komt niet terug in baten op een andere begroting. Dan neem je natuurlijk een groot risico ook met de toekomst van je land. Namelijk dat de schuld erg oploopt en die op een gegeven moment onbeheersbaar wordt. Dus dan moet je het echt kunnen aantonen. En wat vaak hier werkt, en dat is slim. En ik was gisteren in Food Valley op bezoek en met heel veel mensen gesproken daarover. Alle innovaties in de voedselindustrie, wat natuurlijk fantastisch is. Waar bedrijven en boeren en ondernemers en de wetenschap samenwerken. Dan zie je natuurlijk dat het vaak begint met kleinschalige proeven, experimenten. Waardoor de evidence ontstaat dat het werkt, zodat je het kunt schalen. En dan ook een case hebt. En dan ben ik jouw partner om te zeggen, laten we dan ook kijken of je die schotten tussen die begrotingen kunt doorbreken. Maar dan moet je wel weten dat het werkt. Want als je dat niet weet en je zou het risico te snel nemen. Want iedereen roept natuurlijk ja. Maar als we meer gaan lopen, is dat goed voor de gezondheid. Dan gaan de gezondheidszorgkosten omlaag. We laten iedereen meer lopen. Ja. Moet ik wel zeker weten dat we allemaal meer gaan lopen. Weet je? En dat kun je kleinschalig, zeker als het om die voedselexperimenten gaat. En gezond leven in de steden. Kun je dat doen? En dat blijkt ook weer uit jouw balans volgens mij, dat daar natuurlijk nog heel veel niet goed gaat. Ja. Ik zag dat op klimaatadaptatie, als het gaat om, wat is het, te heet. Onze dijken, 62% moeten nog worden versterkt. Ja. Ik geloof dat ongeveer de cijfers waren. En dan schrik je ook rot. En dan heb je het over Nederland, wat zo'n beetje nummer 1 in de wereld is. Als ik in het buitenland kom, zeg ik, mitigatie, hoop gedoe. Maar op adaptatie zijn we absoluut nummer 1. Nou, niet meer sinds vanavond, want ik zag dat rapport. Ik denk, verdorie. Ja, klopt het percentage ongeveer? 62%? Is goed geïnformeerd, wordt hier gezegd. Nou, kun je meenemen. Nog 5 minuten hebben we, zie ik op de klok. En er was nog een tweede vraag. Waar moeten we nou hel van verwachten? Van de politiek, van burgerinitiatieven, van het bedrijfsleven? Zijn er nog meer categorieën? De wetenschap. Wetenschap, natuurlijk. Maar en hoe krijg je die dingen met elkaar verbonden? En dat is natuurlijk ook het verhaal van Kim. Wij zijn een polderland. En dat polderland heeft een kenmerk dat het altijd langzaam begint. Maar als je dan met elkaar de consensus hebt, dan kun je ook snelheid maken. En ik denk dat ook hiervoor zal gelden. Maar het grote risico is tweeledig. 1, dat we gaan somberen. Alsjeblieft niet doen. We hebben echt, had ik u al verteld dat dit het gaafste land van de wereld is. Dan zeg ik het toch nog maar een keer hier vanavond. Ja. We hebben alles in huis om deze problemen op te lossen. Wij kunnen dat draagvlak met elkaar bouwen. Maar als we gaan somberen, dan gaan we allemaal in ons hokje zitten. En wat erg, en we komen er niet meer uit. Dat zou raar zijn. We zijn het op 3 rijkste land van de wereld. Als wij dit niet kunnen oplossen, wie wel? Oké, een optimistische vraag of opmerking vanuit de zaal. Ik kijk even de mensen die nog niet geweest zijn. Jij staat heel dichtbij, iemand met een microfoon. Heb je geluk. Wat is je vraag en of opmerking? Tom Dame, ik ben van de TU Delft en we werken aan integrale gebiedsontwikkeling. Het woord is vaak gevallen, mag eigenlijk niet meer noemen, geloof ik. Maar ik ga het toch nog 1 keer doen. Integraal samenhang. De uitdagingen die hier achter u staan, moeten in samenhang worden bekeken. Ja. We werken ook samen met de ministeries en een aantal van partijen die het in de leefomgeving echt voor elkaar moeten krijgen. En een van de dingen die ook al vanaf naar voren zijn gebracht, is dat het ontzettend verkokerd is als het om de
ministeries gaat. Ook wel bij, bij lagere overheden, maar dat het ontzettend moeilijk is voor een bewindspersoon. Daar hebben we ook met Hugo de Jonge nog over gesproken. Is dat, die moet dan langs gaan bij andere collega's in de ministerraad en zeggen, daar komen een aantal opgaven samen. Dat gebied komt alleen van grond als we dat ook samen... En dat is ontzettend moeilijk om te organiseren. Hoe kijkt u tegen de problemen? Ja, herken ik. Overigens, komt het dan op mensen aan? Je noemde Hugo de Jonge. Als er nou iemand is die met enig enthousiasme... en dan zal er ook hier en daar nog wel een kapot ei op de grond liggen... maar toch in staat is een omelet te maken, is hij het. En wat hij gedaan heeft, is op een waanzinnige manier... wat dan het fysieke domein heet in het kabinet, ministers bij elkaar brengen... om te praten over als we dan 900.000 of 1 miljoen huizen moeten ontwikkelen. Kun je nagaan, 1 miljoen huizen erbij. Onze bevolking groeit natuurlijk ook heel erg snel. Wat natuurlijk heel veel extra druk op al deze vraagstukken legt. Maar goed, dat is een gegeven. Dus 1 miljoen huizen erbij. Hoe zorg je ervoor dat je dat sustainable doet? In samenhang met de vraagstukken van stikstof. Waardoor we die huizen op dit moment in heel veel gevallen überhaupt niet kunnen bouwen. Nou, dat is ook deels innovatie als het gaat in de bouw zelf. En natuurlijk gewoon die stikstof verlagen. In samenhang met de grote vraagstukken van bodem en water. Daarom hebben we die sturend gemaakt. Dus we zijn wel bezig om dat beter met elkaar te integreren. Mijn beeld is niet dat dat komt door de verkokering van de ministeries. Het komt ook door de complexiteit. Want die ministeries die willen echt wel samenwerken. En dat is wel anders in de afgelopen jaren gegaan dan ik denk daarvoor. Ja. Dat men meer integraal kan werken. Ook omdat het leuk is. Als je natuurlijk Haags ambtenaar bent. Dat zijn gemiddeld genomen hele goede mensen. En... die willen natuurlijk ook iets neerzetten. En niet alleen maar voor een logo werken. Die willen ook een product opleveren. En dat vraagt heel vaak die samenwerking. Ik ben er niet zo somber op. Ik wil nog even terug, want we moeten niet somber zijn. Als je dan met die optimistische bril kijkt naar dit vraagstuk... heb je dan zelf een suggestie om die schotten weg te halen? Nou ja, ik denk dat we het wel belangrijk is dat we ook tot aan de ministerraad... Dus ik denk dat het ook inderdaad ambtenaren daar heel graag aan werken... en dat heel graag willen doen, maar tegen die muur oplopen... van kunnen we dat ook echt agenderen om te kijken hoe kunnen we die... daar prikkels voor inbouwen, zodat we dat meer gaan doen. Ja. Dat er ook ministers kunnen worden afgegeven. Want die ministeriële verantwoordelijkheid blijkt ook wel eens in de weg te zitten. Omdat die dus zegt, ja, maar dat is mijn dossier. Nee, het hangt heel erg van de persoon af. Hè. Er zijn natuurlijk sommige ministers die heel erg van, dit is mijn terrein en daar heb je niks mee te maken. Maar dat type overleeft het ook niet meer in de moderne tijd. Dus iedereen is wel heel erg gericht op samenwerking. Ja. En er is zijn voldoende journalisten om alle... zuurstof die daar nodig is te voeden bij ministers. Dus daar hoeven ze echt niet alles naar ze toe te halen. Dat gaat echt wel redelijk. En je ziet ook de problemen. Ik geloof, Marcia, dat jij het had over de natuur in de buurt van jouw woning. Dat die, ik heb de column gemist, sorry, maar wel gehoord wat erin staat. Ja. Dat die er allemaal prachtig uitziet. Maar als je echt gaat kijken, dan is dat toch meer een industrieterrein dan natuur. Ja. En dat heeft ook te maken deels met stikstofvraagstukken en andere problemen. En dat wil iedereen oplossen. Dat is natuurlijk helder. En je kan niet duinen hebben die alleen nog bestaan uit berkenbosjes. Dus er is echt wel een hele grote motivatie om dit aan te pakken. Ja, nog één slotvraag heeft van mijn kant voordat we overgaan tot de overhandiging van het rapport. De eerste versie natuurlijk. Ceremonie protocolair. Ja, dus nog even één hele lastige vraag. Nee, een optimistische vraag misschien ook wel. Is er nog iets, want hele grote besluiten kunnen niet meer gemaakt worden. Ja, misschien ook wel. Is er iets van optimisme waarmee je deze zaal dan straks wil achterlaten bij de borrel? Waarvan je denkt, nou, daar zou het ook eens over moeten gaan. We hebben natuurlijk groene waterstof al gehoord. We zien hierachter ontzettend veel dingen. En ook wat me opvalt is dat het vaak over procesdingen gaat. Het is een participatie, dialoog. Deze dialoog die gaat verder. Maar gaat die dialoog ons ook echt verder brengen? Ja, ben ik absoluut van overtuigd. Ja. Als we dat vanuit vertrouwen doen. En niet te veel vanuit wantrouwen. Ik bedoel, wat er ook na de verkiezingen komt... dat zal altijd wel weer in Nederland een kabinet zijn wat door het midden gaat. Het is zelden dat je een rechts- of een heel links kabinet krijgt. Dat is er eigenlijk nooit. Of heel zelden. Het zijn bijna altijd samenwerkingen. Dus je hebt ook maatschappelijk al die krachten nodig. En dat is inderdaad ook het bedrijfsleven waar heel veel innovatiekracht zit. En de wetenschap. En de hele natuur- en milieubeweging. En iedereen die daar verder mee te maken heeft. Dus ik ben daar op zichzelf heel optimistisch over. Alleen... en dat zit ook in jouw stukken, dat jullie zeggen, ja, de plannen zijn er, maar hè, je zei het geloof ik eerder vanavond, zag ik bij de NOS iets erover, begin ook een keer. En als je dan begint, zorg er dan ook voor dat je het voortzet, dat het sustained is en dat het niet weer stopt. En dat heb ik wel de afgelopen jaren gemerkt. We zijn nu ook in het kabinet weer bezig. Het is gelukt, hè? 22 megaton erbij, geloof ik. En jullie zijn nog aan het doorrekenen, maar ik hoop dat we erop weer op uitkomen. Maar dat is in ieder geval wat wij hopen te bereiken. Nee, dat is wat wij zelf gezegd hebben dat gaat opleveren. Dat is openbaar. Ja. Ik weet niet of jullie al ja gezegd hebben daartegen. Ja.
Maar in ieder geval, wij die extra 22 megaton, Rob Jetten met het kabinet. En dat is toch weer gelukt om de afspraken politiek over te maken. Ja. Nou, of dat al maatschappelijk ook zo is, moeten we zien. Maar ik denk dat we een eind kunnen komen. Maar uiteindelijk moet het ook allemaal nu een keer gebeuren. Ja. En nogmaals, er zijn heel veel voorbeelden op heel veel plekken waar nu langzamerhand die uitvoering ter hand wordt genomen. Ja, nou en dan is het heel fijn om de balans te hebben en die af en toe te kunnen opmaken. En dan is het helemaal iedere twee jaar doen we dat toch? Ja, nou volgens is het iedere twee jaar? Ja. Ja? Eens in de twee jaar. Nou, waarvan akte? Dan gaan we nu over tot de officiële. Ja, ik denk dat dat wel het mooiste is, inderdaad. We gaan, de fotograaf staat klaar. Mag ik nog even kleine anekdote? Je mag een kleine anekdote vertellen, absoluut. Het zegt ook iets over hoe centraal die leefomgevingsvraagstukken nu zijn, hè, in de hele beleidsagenda. En ook de rol van het Planbureau voor de Leefomgeving daarbij. Wij dachten, ja, aan wie moeten we dit nou aanbieden? Hè? Want het gaat over zoveel verschillende leefomgevingsvraagstukken. Nou, dan is er eigenlijk maar één die het hele veld overziet, dachten wij. Ja. Mijn plaatsvervangend directeur André Vlammer zei van, waarom vraag je Mark Rutte niet? Dat zou echt geweldig zijn om... En voor ook, de AZ-ambtenaren. Nou, ja, en ik vroeg het je, je zei meteen, ja leuk, want het Planbureau voor de Leefomgeving doet ook zoveel voor ons. En ja, ik denk dat dat ook waar is. Hè. Jullie doen echt ontzettend veel. Ja, en ik heb er zo'n respect voor, ook rond stikstof en die snelheid en iedere keer weer... En toch weer een week eerder dan jullie dachten. Fantastisch. Ja, en hoe kan het daar zijn als je echt heel graag een rapport geheim wil houden? Want daar staat in of de klimaatplannen echt gehaald geworden of niet. Dat het de minister-president is die de spoiler geeft. Ja. Nou ja, meer kan je niet. Ik heb toch alleen verteld wat wij hopen dat oplevert. Oh. Jullie hebben het nog niet doorgerekend. Nee, toch? Dat klopt toch? Volgende week weten we het allemaal. Maar het blijkt dus dat ik gelijk had. Misschien wel. Ja. We gaan het zien. Volgende week. Ik denk dat we deze vlek niet moeten vrij. Ja, maar dat is mooi. Dan zijn we er dus. Ja. Ik ga nu het rapport overhandigen. Precies. Ja? En dan wordt dat... hoe luider het applaus, hoe mooier de foto is de ervaring. Dus dan gaan we de eerste balans van de leefomgeving 2023. Wordt overhandigd aan... Meneer Rutte. Het wordt bestudeerd. Een hele korte eerste reactie. Nou ja. Overtuigend. Ja. Nee, ik had natuurlijk al samenvattingen gezien. Dus daarom had ik al die 62% genoemd. Ja. Maar ik kan u zeggen, dit ziet er gewoon weer goed uit. Okay. Dank allebei. Dank Mark Hekker. Dank Mark Rutte. Dank je wel. Ja. En dan kijk ik even de zaal in of onze afsluiter er al is. Ja, Jan-Jaap van der Wal, beste mensen. Hij komt naar voren en hij is de slotact. 10 over 10 stipt zouden we jou aankondigen. Dat is het nu. Dus een heel groot applaus voor Jan-Jaap van der Wal. Goedenavond. Hallo. Dag meneer Rutte. Ongelooflijk gefeliciteerd. Met uw overhandiging. Ja. Dankjewel. Ja. Ja, goed u ook weer te zien. Ja. Rapport overhandigen aan een demissionair minister-president. Dat kan tellen qua duurzaamheid. U was de meest opgetogen leraar, maatschappijleer die ik in tijden heb gezien, wat dat betreft. Maar het is, toch, dan moet ik toch even, want ik heb daar ook over zitten kijken en zitten luisteren ook naar u. En het is altijd een beetje spannend, weet je wel. Ik denk, goh, hij zit in de zaal, Kim Putters, maar u bent er ook. Maar je zit toch te luisteren, weet je wel. En ik bedoel, dit is een publiek wat ook wel kritiek op u heeft natuurlijk, en terecht, Maar je denkt ook, we gaan hem ook mis, toch? Toch? Dat je ergens denkt, die vrolijkheid, weet je, die positiviteit. Ik zat daar boven en ik hoorde hem ook steeds zeggen, wij hebben de hoogste benzineprijs van heel de wereld. En er was toch een moment dat ik denk, yes, meneer, toch? Ik denk, soort klein moment van trots. Dat je, ja, nee, dat is heel slecht. Ja. Toch? Dat is wel alles. En ook dat hij zei, nee, Tata Steel moet hier blijven, want anders gaan ze ergens anders vervuilen. Dan denk ik, nee, ze moeten bij ons blijven vervuilen. Ja. Dat moet toch een moeilijke opgave zijn om iemand met die instelling te gaan vervangen straks. Dat zie ik niet zo snel iemand doen, toch? 68% van de dijken is niet goed. Dan denk ik, nou, dat valt eigenlijk best mee. Ja.
Maar u bent wat later binnengekomen. Ik was hier al de hele avond samen met al deze mensen. Dus we hebben al een aantal dingen geleerd. Ik zie dat daar nu een bordje staat gereserveerd. Ja, Jaak van der Wal. Ik heb daar de hele avond niet gezeten. Maar dat maakt niet uit. Ik neem het mee zometeen. Nee, ik heb geleerd dat... Ik ben 42 jaar. Dat betekent dat ik een perfect uitgewerkt plan ben. Ja. Mooi, hè? Ja, dat heb ik geleerd vanavond. Ja. Dan wil ik mijn ouders uiteraard voor bedanken. En natuurlijk, bij het begin dacht ze ook... Oei, nou, er mist nog iets. Maar dat is uiteindelijk toch allemaal goed gekomen wel. Dat is toch bijzonder. Sowieso is dit voor mij gesneden koek, dit publiek, dit onderwerp. De leefomgeving, duurzaamheid. Het is mij in die zin niet met de kwaklepel ingegoten. Als wel met de voorhamer ingeslagen. Omdat mijn schoonvader, lieve dames en heren, en dit is geen grap, is een van de pioniers op het gebied van duurzaam bouwen. Professor Duivenstein van de TU in Delft. En dat is mijn schoonvader. Hè? Dus mijn vrouw heeft het met de kwaklepel ingegoten gekregen. En ik krijg het dan thuis met de voorhamer weer ingeslagen. Weet je wel, het is afval scheiden of wijn gaan scheiden. Dat is een beetje waar het ook neerkomt. En ik heb de keuze nog niet gemaakt. Maar... Nee, het is in die zin interessant wat we vanavond allemaal gehoord hebben. We hebben gehoord over ecodorpen. Dat is bijzonder ook, hè? Ecodorpen. En ik hoorde u zeggen, het is geen eco-ghetto. En toen dacht ik, dat kan nog wel een piste zijn die ik wel eens wil onderzocht zien worden, toch? Een eco-ghetto. En ik hoorde dat er een dorp is in Ter Apel. Dus wie weet, het een en is misschien met het andere te... Wist u, meneer Rutte, dat Nederland heeft boekweit geherintroduceerd? Boekweit. Nee, daar kijkt u van ook, hè? Wij zijn een handelsland, altijd geweest. Maar de boekweit is blijkbaar helemaal overgenomen. De boekweitmarkt, hoorden wij, door Oost-Polen. En een ander land, wat ik even vergeten ben. Waar de benzine trouwens goedkoper is dan bij ons. Laat dat wel gezegd zijn. Maar het is mooi dat we de boekweit... Dat heeft u gedaan, mevrouw. We hebben de boekweit geherintroduceerd. En dat is ook mooi. Toch dat je met z'n allen denkt, wat zullen we herintroduceren? Als je naar mij zou vragen, wat moet er terugkomen, zou ik zeggen, Bassie en Adriaan. Maar jullie hebben gezegd, de koek kwijt. En dat is goed. Dat is anders denken, dat is omdenken. En we leven wat dat betreft in een land, u zei het zelf al, meneer Rutte, wat gaaf is, dat kennen we van u ook. En visie is een olifant die het zicht belemmert. Is een olifant die we langzaam moeten opeten, hebben we ook geleerd vanavond. Maar... Ja, u gaat mij ook mis, heb ik het idee. Ja, dat denk ik ook. Maar wat dat betreft is het voor mij interessant. Ik woon niet meer hier. Ik woon in Vlaanderen. Ik ben een Vlaming geworden, dat is echt waar. Ik ben sinds afgelopen jaar... Ik ben erkend vreemdeling. Weet ik ook eens hoe dat voelt. En ik ben erkend Vlaams vreemdeling. En natuurlijk, het is bijzonder om hier weer even terug te zijn voor mij in de Nederlandse context. In de effectieve context. Met grafieken en van die woorden, dingen. Mag die slide nog één keer met al die woorden? Is dat heel ingewikkeld als ik dat aan jullie vraag? Regie? Of valt het mee? Vond ik zo mooi aan meneer Rutte, weet je wel? Je ziet allemaal woorden staan. U zei, ik zie ook vervoer. Nou, ik heb goed zitten kijken. Ik heb het niet zien staan. Gewoon niet. Helemaal niet. Nou, mobiliteit, maar ja. Er staat zo'n groot klimaat, maar echt zo groot, in het blauw, deze man vervoer. Met andere woorden, het enige wat hij denkt is, ik wil weg. Waar staat mijn auto? Ik wil terug naar huis, maar de Zeeburgertunnel is dicht vanavond, dat u dat weet. Dat is mooi. Ja, dit is ook, dit is Holland, weet je wel. Er staat ook rechtsonder, dikke lul staat er wel. Ja. Je moet mij nooit in dat soort enquêtes betrekken. Dat is gewoon een heel slecht idee. En dat is mijn burgerlijke ongemoeide. Daarboven staat samenhang tussen thema's. Nee, maar dit is... Maar dit is voor mij, als nieuwe Vlaming, is dit je denkt, ja, we zijn weer terug in Holland, weet je wel. Dit soort schema's, en dat vinden we allemaal belangrijk. En natuurlijk, Nederland is een gaaf land, absoluut. Alleen, het zou af en toe wel eens wat van de Vlaamse mentaliteit kunnen gebruiken. Ik bedoel, kijk, en dan moet ik toch een beetje kritisch zijn. Natuurlijk, je kunt wel zeggen, hè, het land is gaaf, het land is af. Maar we weten met z'n allen dat dat niet zo is. En
ja, daar wringt het dan soms, weet je wel. Op het moment dat je denkt, ja, maar het is helemaal... En dat er dan toch iemand in al zijn positieve tijd blijft volhouden. Ja, maar het is wel goed en het is wel af. En in Vlaanderen, wij weten gewoon dat het niks is. Dat weten wij gewoon. En dat hebben we geaccepteerd, weet je wel. Dat is zo mooi aan de Vlaming. De Vlaming rommelt gewoon naar het einde van de dag. En als we in de tussentijd een goed stukje hebben gegeten, een stukje koek kwijt en een lekker glaasje wijn kwijt, dan is de dag wel goed, weet je wel. Ja, ja. Dat is ja, dat is de Vlaming, ja. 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 Het is mooi. Het is interessant. En mijn zoontje, die is natuurlijk Nederlander, is hier geboren. En hij kwam laatst thuis. Mensen vragen natuurlijk aan mij, wordt het al een Vlaams jongetje? En hij kwam laatst thuis, mijn zoontje, en toen zei hij... We zijn met school naar het parkje geweest met de fonteintjes. Het was vorige week met die warme dagen. En er is één park bij ons in de buurt met waterfonteintjes. En we waren met school naar het park met de fonteintjes, zei hij. Maar de fonteintjes deden het niet, maar dat is niet erg. En toen dacht ik, ja, nu wordt het een Vlaming, weet je. dat is echt Vlaams. Ja, ja, ja. Ja. Dus wij hebben thuis moeten uitleggen dat het wel erg is, weet je wel. En dat je dat ook mag vinden, weet je wel. Dikke lul. Nou, staat erbij. Dus die mentaliteit. Kijk, ik heb het moeten leren natuurlijk. Holland, Nederlands is ja of nee. Hè? Duidelijkheid. Duidelijkheid. Natuurlijk, er is de polder. En hè, we hebben een toekomstvisie. Hè, dat is zo mooi aan dit soort rapporten ook. Wat is het? 2000... Nou, het is nu, maar de 2040, weet je, 2040 is in de verre toekomst. Weet je, ik zag u ook denken, meneer Rutte, ik ben de grootouders voor het klimaat. Ja, ik zag u denken, ja, dat is een probleem wat zichzelf in principe ook lost. En ja, als je er maar genoeg tijd overheen laat gaan, weet je, elke dag is het weg. Maar dat is Holland, dat is duidelijk. Ja of nee. En dat is zo interessant om in de Vlaamse context... rond te lopen voor mij. Ook wat dit betreft. Wat dit onderwerp betreft is het daar natuurlijk ook heel erg interessant. Ze kijken naar ons, hoe wij het doen. En dan proberen ze daar hun eigen beleid op te maken. Maar als een Vlaming zegt ja, dan bedoelt hij misschien. En als een Vlaming zegt misschien, dan bedoelt hij nee. Maar als een Vlaming zegt nee, dan bedoelt hij ook misschien. En dat is toch twee keer misschien, weet je wel. Dat is toch twee keer een mogelijkheid om er iets van te maken. Maar het is ook fantastisch om te merken wat een ongelofelijke ruis en chaos daaruit kan ontstaan. Zeg, ik ben een actieve ouder op de school van mijn zoontje. Hij zit in Antwerpen op school en ik ben een actieve ouder. Dus dat betekent dat ik zo nu en dan ben ik verantwoordelijk voor het hek in de schoolstraat, dames en heren. Dat is een klein particulier inzichtje wat u even van mij krijgt. Iedere ochtend, iedere middag als de school uitgaat, dan is er een schoolstraat en die wordt afgesloten met een hek. He, zodat de auto's daar niet door kunnen, de kinderen veilig van school kunnen worden gehaald. Nou, ik doe dat ook af en toe. En er wordt mij vaak gevraagd, wat is het verschil tussen Vlamingen en Hollanders? Ik weet het nu. Kijk, de schoolstraat is vrij breed. Dit zijn de twee hekken, dames en heren. Dit zijn twee hekken. Die moet je dan pakken. Nou, ik ben een Hollander. Wat ik dus doe, ik zet die hekken zo tegen elkaar aan. Dit. Dit is Hollands. Dit is duidelijk. Zodat de auto... Ik draai ook mijn rug daarnaartoe. Ja, ik ben daar verantwoordelijk voor, niet daar. En zodat die auto's ook weten, we kunnen hier niet door. Dit is duidelijk. Dit is Hollands, dit is duidelijk. Wat Vlamingen doen, ik heb er ook gelet, ze doen het echt allemaal. Vlamingen, die zetten dus het ene hek hier... en het andere hek hier. Waardoor er hier dus enorm veel verwarring ontstaat. He, dit is de Vlaming zegt nee, maar ik bedoel misschien. Dat is fantastisch. Dus hier is een soort... Dit gaat altijd mis. Want er komen auto's langs en zeggen... Ja, ik moet... En, ja, nee, ja, ja dat gaat niet. Ja, maar ja, ik moet... Ik kan toch... Ja, maar ja, het gaat... En nu? Ja, vooruit alleen. Vooruit. Kom dan maar. Nou, en dan... 30 kinderen dood, want ja, dat is dan ook wel weer dat land. Weet je. Dan gaat het ook weer helemaal mis ook. Maar goed, waar het om gaat, en we komen er vanavond waarschijnlijk niet uit. En
Nu, u gaat een andere carrière tegemoet, dus het is aan uw opvolger of opvolgster om het voor de rest duidelijk te maken. Maar goed, waar het wel op neerkomt volgens mij is dat we elkaar nodig hebben. Ik las vandaag een geweldige bespreking van het boek van Elon Musk. En de bespreking was, ja, hij wil humanity redden, maar het probleem is humans. Weet je wel? Als je de mensheid wil redden, ja, dat kun je wel willen, maar het probleem is dat ja, er staan mensen in de weg. En volgens mij moeten we meer het talent van mensen gaan benutten, nog meer. Dus out of the box denken, wordt ook vaak gezegd, zeker op dit soort bijeenkomsten, maar doe het maar eens een keer. En dat kan ook, het kan ook. Ik hoorde net iemand zeggen over de zorg. He, dat is ook een onderwerp waar natuurlijk onder druk staat. Te weinig mensen of mensen uit het buitenland waar patiënten dan weer geen zin in hebben. Het is allemaal ingewikkeld, snap ik. Maar kijk nou eens wat breder en zie wat het talent van mensen is. Ik heb vandaag, toen ik hier naartoe kwam, heb ik mijn auto naar de AKK-keuring gebracht in Nederland. Ik heb nog een Nederlands nummerbord. Ik moest de grens over. Dat was moeilijk, maar ik heb het gedaan. En ik bracht mijn auto bij de AKK-keuring, dat is echt gebeurd. En opeens, ik zat te wachten, duurde drie kwartier. En de meneer van de garage, van de Volvo-garage uit Breda, die kwam naar mij toe. En die zei, meneer Van der Wal, mag ik u even spreken? Maar echt, die toon. Ik zei, oh ja, tuurlijk, ja, nou. En hij zei, ja, kom maar even mee. En ik dacht, oh mijn god, dit is echt verschrikkelijk, weet je wel. En ik zei, maar hier dan? Nee, kom maar even mee naar de balie. En hij liet me naar de balie komen. Er stond ook een andere man, ook van de Volvo garage. En die zei, ja, deze meneer heeft het ook zijn computer. Ik kom even bij u staan, dan kan ik even met u meekijken. En ja, het ging om een auto, maar ik kreeg echt rare beelden. En hij zei, ja, hier ziet u dus dat de ruitenwisselbladen moeten echt vervangen worden. En ik liep weg. Mijn hartslag is nu pas echt rustig weer. En ik dacht, ja, maar dat is ook een talent, weet je wel. Want ja, artsen, hè, die moeten van alles doen. Die moeten opereren. Maar ja, die moeten ook slecht nieuwsgesprekken voeren. En toen dacht ik, ja, als je nou gewoon een goede arts uit het buitenland haalt... maar dan laat je deze man van de Volvo... die laat je gewoon de slecht nieuwsgesprekken doen met de patiënten. Dus daar heeft hij het talent voor. Zo moet je ook kijken. We hebben in Antwerpen heel veel avondwinkels, hier in Amsterdam ook. Nachtwinkels, avondwinkels, ik weet niet hoe je dat noemt. Maar er werken altijd een bepaald slag mensen werken daar. Daar werken mensen die kunnen ter plekke een prijs bepalen voor iets. Dat is fantastisch. Omdat ze weten, ja, iedereen is hier of een beetje zat, of een beetje dronken, of mensen willen snel naar huis. Dus ik roep gewoon een prijs, weet je wel, dan leg ik pakje kauwgom, €4. Nou ja, en je betaalt het maar gewoon. Dat is ook een talent. Daar moeten we ook gebruik van. Maar laat dat soort mensen nou gewoon de begroting maken de volgende keer. Ja, serieus. Nou, gezondheidszorg, defensie, even kijken. Duurzaamheid, leefbaarheid, 58 miljard. Ik denk, jezus, dat heb ik wel helemaal niet. Valt altijd mee. Zo is dat weer een positief gevoel. Mooi. Dit grapje werkte niet, maar ik ben demissionair comedian ook. Dus het hoeft ook niet allemaal goed te zijn. Klein grappig anekdotetje, dames en heren. Ja, het blijft toch het leukste. Hè? Het verschil in woorden tussen Nederland en Vlaanderen. We kennen natuurlijk allemaal het Vlaamse woord poepen. Hè? Dat betekent bij ons seks hebben. Ja, inderdaad. Ja, blijft grappig, blijft leuk. Echt waar, in diezelfde nachtwinkel was echt gebeurd. Er stond een man voor mij en die had condooms. Die kocht condooms. En dan zag die nachtwinkel meneer. Ah ja, lekker poepen, hè? Ja. En ik stond daarachter met wc-papier. Dat is geweldig. En dat is toch kijken wat hij doet. Nou. Dames en heren, het was aan mij de taak om deze avond een beetje luchtig af te sluiten. Maar aan de andere kant, dat is best moeilijk met Mark Rutte in je voorprogramma. En want ja, dat is een en al vrolijkheid en een en al positiviteit. We hebben de nacht van de lemel. De nacht gaat beginnen, dames en heren. Dus dit is eigenlijk het voorproefje. Dus we gaan zo meteen lekker zuipen met z'n allen. De Steekburg-tunnel is dicht, dus ik weet niet hoe we van de ring geraken in Amsterdam. Ik heb het nummer van Femke Halsema, maar die gaat me er doorheen loodsen, heeft ze gezegd. Maar... De nacht gaat beginnen, daarna de toekomst. De toekomst die meneer Rutte als gewone burger mee gaat maken. Of als hoge Europarlementariër, ik weet het niet. Zullen we allemaal nog wel zien. Op basis van Amerika of India, weet je wel. Of Namibië. Ik zou zeggen, gaat u nou daar in Namibië een tijdje wonen? Om die groene waterstof-backbone te regelen. Ja, toch? Serieus. En, of roze waterstof. Hadden we ook nog nooit van gehoord, jullie wel? Roze waterstof. Denk je, wat heeft die man genomen, weet je wel? We zijn met z'n allen nu gewend aan fossiele brandstoffen. Roze.
onze waterstof. Dan moeten we weer naar de A12 met z'n allen. Dat wordt wat. Nou, met kerncentrales. Ja, prima. Nou, we zullen het allemaal wel zien. Het is ook goed dat u weggaat ook. Het heeft al lang geduurd. En een meisje mag nu de roze waterstof gaan invullen. Laten we dat zo spreken. En u gaat naar Namibië. Wij gaan de nacht in. Laten we hopen dat het duurzaam wordt. En laten we in godsnaam hopen dat de grootvaders voor het klimaat... en dat mijn schoonvader het ook nog mee mag maken. Dat zou toch allemaal heel erg mooi zijn. Dat gun ik hem van harte. En dat gun ik jullie. En dat gun ik ons allemaal. Want we zijn mensen en we moeten verder. Laten we gaan drinken. Dankjewel. Tot de volgende keer. Ja. Dankjewel. Dank Jan-Jaap van der Wal. Dank aan iedereen die heeft gekeken en de mensen die nu natuurlijk heel benieuwd zijn naar het rapport. Op pbl.nl/balans kun je het nu, als het goed is, downloaden en zelf gaan lezen. Vind er zelf iets van. We hebben vandaag verschillende dingen gehoord. Een paar highlights wil ik nog delen. We hebben het gehad over transitiepaden, over crisis, over een nieuw sociaal contract. We hebben het gehad. 5 randvoorwaarden, 7 gebieden, 2 manieren om daar te komen. En ook over hoop en monitoren, vooruitkijken, achteruitkijken. Maar ik denk dat de zin die het allemaal samenvat is: wij zijn de leefomgeving. Heel hartelijk dank voor het komen en voor het kijken ook. En ik zou zeggen, een heel groot applaus voor alle sprekers in de organisatie. En heel graag tot ziens.